voor u in uw dagelijkse leven. Daar praten we over, maar meest keer om tafel. Ik zal nou even oer in het Hollands. Ik ga nu even over in het Hollands, de Tweede Rijkstaal, ook u wel bekend. We hebben zoveel gasten hier van onder andere Trias Politica, mensen van de studie Amerikanistiek in Groningen. Welkom allemaal. Fijn dat jullie er zijn en ja, we willen graag dat jullie het ook kunnen volgen. Dus vandaar dan maar in het Nederlands voor deze keer. Ja, verkiezingen geweest in Amerika. Misschien wel evenveel in het nieuws als dat er verkiezingen zijn in Nederland. En waarom? Natuurlijk omdat Amerika de laatste tijd met de heer Trump aan de leiding alle regels eigenlijk ter sprake stelt. Handelsverdragen worden opgezegd of er komen sancties of importheffingen. Hij is teruggetrokken uit het klimaatakkoord van Parijs. Kortom, de hele wereldorde staat op kop. Dus Amerikaanse verkiezingen, wat daar gebeurt, heeft zeker invloed op wat er bij ons gebeurt. Daarvan gaan we praten met jullie in de zaal. We hebben muziek van Tim Knol. We hebben poëzie van Sissy Joan. En we hebben ook 4 experts aan tafel. En de nieuwe generatie daar kritisch tegenover in het publiek. Maar laten we eens beginnen met de mensen aan tafel. Zouden jullie misschien je even willen voorstellen wat eigenlijk de reden is dat je hier mag zitten als Amerika-expert? Wat heb je met Amerikaanse politiek? En hoe zou je de verkiezingen in 1 woord omschrijven? Mogen we daar beginnen? Ik ben Jelte Olthoff. Mocht in het Nederlands. Mag in het Nederlands, ja. Ik ben universitair docent aan de Rijksuniversiteit Groningen bij Amerikanistiek. En werk aan Amerikaanse retoriek. Daar heb ik verstand van. En deze verkiezing was wel een echt dieptepunt. Moet even samen. Dat is jouw ene woord, is retorisch. Retorisch een dieptepunt. Ja, retoriek gaat natuurlijk over hoe wordt er gesproken, wat voor taalgebruik is er, hoe gaat men met elkaar om. Daarnaast. Ik ben Maarten Swiers, ook universitair docent aan de Rijksuniversiteit Groningen. En ik werk bij Amerikanistiek en ook nog een beetje bij geschiedenis. En ik heb een hele tijd in Mississippi gewoond, dus in het diepe zuiden van de Verenigde Staten. Eén woord, deze verkiezingen, correctie. Op wat er gebeurd is in 2016. Stop. Correctie. Ja. 1 woord. Ja. Ja. Nee, Correctie, dat is het. Ja. Ja. Misschien kost het bezig. Daarnaast. Bianca Pander, ik ben directeur van een campagnebureau in Amsterdam, BKB. En ik ben Amerikanist. Ik dacht het even niet Fries trouwens. Denk ik Mij hoor, ja? Waarom ik de Amerikaanse verkiezingen volg is omdat ik daar heel veel inspiratie uit haal voor de campagnes die wij voeren in Nederland. En bovendien is het echt, ik zozeer de verkiezingen fascinerend. Fascinerend. Ja. En hier direct naast mij. Ja, mijn naam is Sander Warmerdam en ik ben een haatredacteur van de Leeuwarden Kranten, dus dat begrip staat dat zeker in het Fries mat natuurlijk. Ik heb Amerikanistiek gestudeerd, ik ga bij de NOS werken en ik heb hier in Washington wennen. Dus ik heb 4 verkiezingsmeemaken, denk ik, 2000, 2004, 2008, 2016. En dit winnen wel leuke tussentijdse verkiezings. In één woord, dynamisch. Dynamisch, goed. Sander vertelde, even voor de mensen die het niet hebben verstaan, dat hij 4 verkiezingen heeft meegemaakt toen hij werkte voor de NOS in Amerika en in Washington woonde. Ja? Oh, doe even de dovertolk. Oké. Goed. Hou dat vol. Maar we gaan ook even naar de tafels hiervoor. Want ik heb hier mensen zitten van Trias Politica. Wie is het meest ad rem van jullie? Ah, kijk eens aan. Goed. Eens even kijken. Ja. Is dit voor mensen, jullie zijn van de Thorbecke Academie, allemaal diplomaten, politici, topambtenaren in de dop. Is zoiets een Amerikaanse verkiezing ook interessant voor jullie om te volgen? Ja, ik denk het absoluut wel. Kijk, Nederland is een klein land in principe in de wereld. En voor ons als bestuurskunde of integrale veiligheidsstudenten, European Studies studenten, heeft Amerika voor elke dag eigenlijk wel een hele belangrijke functie in Nederland. Ik denk dat het zeker leuk is om een hele andere manier van verkiezingen en ook politiek te zien. En als je het er 1 woord zou moeten omschrijven, heb je het een beetje gevolgd? Als je het er 1 woord zou moeten omschrijven? Typisch. Typisch, heel erg goed. We hebben ook mensen hier van de Jonge Democraten, geloof ik. Dat is de jongere afdeling van D66. Hallo, eens even kijken hoe we dat gaan doen met welke camera hier. Wie ben je? Hi, ik ben Maarten Jan, ik studeer communicatie en ik ben dus secretaris politiek van de Jonge Democraten Friesland. Dus dagelijks waarschijnlijk ook bezig met politiek. Betekent ook dat je deze Amerikaanse verkiezingen dan op de voet volgt? Jazeker, ik was heel erg benieuwd hoe het zou gaan, hoewel het een heel ander systeem is dan we hier in Nederland kennen. En als ik op je voor mag lopen en de verkiezingen in 1 woord zou samenvatten, dan zou ik zeggen voorspelbaar.
Voorspelbaar, dat is interessant. Daar gaan we het zo nog over hebben. Dan hebben we nog hier, dan moeten de handen even omhoog, want voor mij is dat de grootste groep. Mensen die American Studies studeren. Ja, wie zijn dat allemaal hier? Ja, eens even kijken. Nou, dan gaan we daar even naartoe. Eens even kijken. Ja, wat is je naam? Mijn naam is Ella Pikman en ik doe dus American Studies in Groningen. Dus je hebt vlak voorgelegen, je hebt elke nacht tv gekeken. Gisteren hebben we een evenement georganiseerd in Groningen, waarbij we inderdaad een livestream hebben gevolgd van de verkiezingen. We zijn om 2 uur wel gestopt, dus we hebben lang niet alles kunnen zien. Maar ja, dat heeft ook wat langer geduurd dan gepland in eerste instantie. Dus, En in 1 woord? Spannend. Spannend, kijk eens aan. Waren de jonge socialisten er ook nog? Die hadden we wel uitgenodigd. Nee, die hebben het opgegeven. Of die staan aan de bar, ja. We gaan toch even kijken naar eventjes zeg maar, hoe ze zijn verlopen. Even een hele korte samenvatting. Americans deliver a stinging rebuke to President Trump, handing the House of Representatives to Democrats, even as they strengthen Republicans' grip on the Senate. A divided Congress for a divided nation. I'm Andy Sullivan in Washington, which is about to become a much less friendly place for Donald Trump. Starting in January, Democrats will be in control of half of Capitol Hill. Expect them to launch a wave of investigations and generally make life miserable for his administration. But meanwhile, over in the Senate, Republicans will still be confirming his conservative judges. It's a polarized outcome that reflects the polarizing nature of this president. He's toxic in half the country, more popular than ever in the other half. Democratic House Leader Nancy Pelosi delivering a warning to the president. Today is more than about Democrats and Republicans. It's about restoring the Constitution's checks and balances to the Trump administration. Pelosi's Democrats campaigned on bread and butter issues like health care, but they harnessed a wave of anti-Trump activism that turned the nation's streets pink the day after he took office. A record number of women likely headed to Capitol Hill, including the first Somali-American lawmaker, Ilhan Omar, and the first Palestinian-American, Rashida Tlaib. Democrats coming up big in the suburbs, from Florida to Kansas, winning on issues that were seen as surefire losers in years past, like gun control. Gun-friendly Republican Mike Kaufman unseated by Democrat Jason Crow in a suburban Denver district that was home to the Aurora movie theater massacre of 2012. Trump largely steering clear of these areas as he barnstormed across the country, stirring up fears of immigration among working-class white voters. She would rather protect criminal aliens than American citizens. Drawing accusations of racism, but helping his Republicans win Senate seats in Florida, North Dakota, Indiana, Tennessee, and Missouri. Texas came together behind a common sense agenda. Republican Senator Ted Cruz holding off a spirited challenge from Democrat Beto O'Rourke in Texas. I'm as inspired, I'm as hopeful as I have ever been in my life. And tonight's loss does nothing to diminish the way that I feel about Texas or this country. Politicians often talk about working across the aisle for the good of the country once elections are over. Don't expect much of that this time around. Democrats who won the House know that voters are sending them to Washington to stand up to Trump. Republicans who won the Senate know that voters are sending them to Washington to protect him. Those tensions are sure to come to a head in the coming year. En dat voor de Sun, nogmaals. We hebben ook nog 1 ander filmpje, dat is even voor, waar het nog even in 1 minuut wordt uitgelegd door de collega's van RTL, waar het ook alweer over ging. Amerika gaat weer stemmen. Dan hoor ik je denken, wacht eens even, Trump is toch nog maar net verkozen. Dat klopt, maar dat waren presidentsverkiezingen en nu gaat het om parlementsverkiezingen. Want die zijn namelijk om de 2 jaar. Dus die verkiezingen waar jij aan denkt, dat is 2016 en de volgende presidentsverkiezingen zijn 4 jaar later, 2020. Maar dit jaar wordt het hele Huis van Afgevaardigden verkozen, dat is zeg maar Amerika's Tweede Kamer, en ook een deel van de Senaat. De verkiezingen zijn op 6 november en ze heten de midtermverkiezingen omdat ze in het midden vallen van de termijn van de president. De kans is groot dat de Democraten fors gaan winnen en het onderwerp van de verkiezingen is Donald Trump. En dat weet hij zelf ook. And I'm not on the ticket, but I am on the ticket. Because this is also a referendum about me and the disgusting gridlock that they'll put this country through. De Republikeinen hebben op dit moment en het Witte Huis in handen
en een meerderheid in het Huis van Afgevaardigden en een vrij krappe meerderheid in de Senaat. En dat betekent dat ze de afgelopen jaren konden doen wat ze wilden. Ze hadden geen democraten nodig om hun wetten door te voeren. Dus de milieuregels werden afgezwakt, de belasting werd verlaagd, conservatieve rechters werden benoemd. En de democraten zeggen dat gaat het Amerikaanse volk te ver. Dat is allemaal te rechts. They did these tax breaks for the wealthiest people. Yeah. They wanted to repeal health care for 30 million Americans. They wanted to undo all our environmental laws. They want to cut back on Roe v. Wade. They want to cut back on any reasonable restrictions on guns. That's not what the American people bargained for. Bij die midterms zie je vaker dat de kiezer de kant kiest van de oppositie. President Obama en president Clinton maakten dat ook mee. 2 jaar nadat zij verkozen waren, won de tegenpartij. Het is een manier voor de kiezer om aan de rem te trekken. Juist, aan de rem te trekken. Nou, dat is op een bepaalde manier gedaan. Er is voor heel veel dingen gekozen. Gouverneurs, referendums voor het legaliseren van marihuana, officieren van justitie, senatoren, mensen voor het Huis van Afgevaardigden. Maar wat eigenlijk een soort conclusie is, het Congress gaat naar de Democraten en in de Senaat zijn de Republikeinen sterker geworden. En er zijn heel veel minderheden verkozen en ook heel veel vrouwen. Daar gaan we straks nog over. Heb ik wel even terug naar dat eerste woord, het ene woord wat jullie zeiden. Doe hetzelfde rondje even. Ja, wat was je woord ook alweer? Dieptepunt? Dieptepunt, hè? Dat is één woord. Waarom vond je het een dieptepunt? Ja, retorisch dieptepunt. Ja, nou, een van de dingen die je ziet, het werd al een beetje genoemd in het filmpje van The Sun, is dat een aantal democraten hebben verloren in zogenaamde rode staten. Dat zijn staten die Trump makkelijk gewonnen heeft in 2016. Waar dus democratische senatoren die probeerden herverkozen te worden, die proberen altijd een beetje het midden te houden tussen, enerzijds, ze hoorden dan wel bij de Democratische Partij. Ze proberen Trump niet te veel af te vallen om de steun in hun eigen staat, die over het algemeen iets meer pro-republikeins is, dus te houden. En de meeste daarvan hebben allemaal keihard verloren. Het punt is dus dat als je probeert om het midden te varen op dit moment in Amerika, een beetje het centrum probeert te bewandelen, dat hou je niet meer vol. Je moet naar de zijkanten toe, je moet polariseren om te winnen, lijkt het. En dat vind je een dieptepunt? Ik vind het een dieptepunt voor een beetje meer beschaafd manier van politiek taalgebruik. Mag wel reageren? Ja, tuurlijk. Zeg eens. Nee, ja, ik ben het gedeeltelijk met je analyse eens. Maar aan de andere kant zie je bijvoorbeeld Beto O'Rourke in Texas. Wat echt een totaal rode staat is. En die heeft helemaal zijn eigen pad gevaard. Totaal heeft ook onderwerpen op de kaart gezet en gezegd ik ben tegen wapens en allerlei dingen die in Texas eigenlijk totaal niet kunnen. En die kwam wel verdomde dichtbij. En is dat niet polariseren geweest van hem in Texas, door te zeggen dat hij tegen wapens is? Nee, hij heeft gewoon zijn eigen lijn gekozen en hij is voor zijn punten gaan staan en is daar ook niet uit de weg gegaan. Terwijl McCaskill, bijvoorbeeld een van die senatoren, democratische senatoren die verloren heeft, die ging wat ze in Amerika noemen panderen. Weet je wel, zo'n beetje van nou, ik ben een beetje van rechts, ik ben een beetje van links. En niemand herkent meer vervolgens waar het over ging. En daarom hebben ze volgens mij veel eerder verloren dan als ze gewoon keihard voor de democratische agenda waren geweest. Hadden ze misschien veel enthousiasme. Vind je het ook een dieptepunt dat de extremen zo tegenover elkaar staan? Nou ja, die extremen waren er volgens mij te weinig juist misschien wel. De democraten hadden gewoon moeten vasthouden aan hun agenda. Ja, mag zeker, maar dan moeten we even wachten tot de microfoon bij u komt. Want dan kunnen we u ook horen. En u krijgt het niet in handen. Dat is goed, dat is geen enkel probleem. Ik denk dat deze analyse gewoon wel heel erg duidelijk van de linkse ideologische achtergrond is gemaakt wat betreft O'Rourke. Als je gewoon kijkt dat daar 70 miljoen aan partijfondsen in zijn geduwd. Heel Hollywood er achter zich heeft geschaard. En kijk dat deze man 288 mensen in dienst had om zijn boodschap over te brengen. Terwijl voor Ted Cruz, die ook nog een keer niet echt heel erg lekker ligt, want het is natuurlijk niet de grootste vriend van de president. Dus de Trump-kiezers zullen niet per definitie nou heel erg warm lopen voor Ted Cruz. Bovendien had die man dus 24 mensen in dienst ten opzichte van die 288 man van O'Rourke. Dan denk ik dat het gewoon helemaal prima is gegaan en dat daar gewoon zeer terecht die senaatzetel gewoon bij de Republikein is gebleven. Nee, maar daar ben ik ook met u eens. Hè. Dat hij zo dicht in de buurt is gekomen van Ted Cruz is al een wonder. Maar het feit dat hij 288 mensen voor zich had werken en het feit dat er $70 miljoen naartoe ging, terwijl een normale senaatscampagne ongeveer 10 kost, dat zegt wel iets over wat die Beto O'Rourke aanwakkerde in die staat Texas. En er zijn zoveel nieuwe mensen naar de stembus gegaan, dat volgens mij juist wel heel interessant is. Goed, we gaan zo verder. Interessant. Nee, we gaan even verder met we gaan even verder met het panel nog, want anders dan zijn we er helemaal niet vanavond. We hebben nog genoeg kans.
Nou, Trump heeft Ted, noemt hij inmiddels Beautiful Ted. Hè? Niet meer, dus dat is, het is geen lying Ted meer. Wat was jouw woord? Correctie. Ja. En dat is eigenlijk meestal het geval bij midterms. In 2016 heeft Trump die verkiezingen gewonnen. Het huis is republikeins, was republikeins, senaat idem. En dan zie je vaak 2 jaar later dat er dat stemmers toch een soort van een correctie willen uitvoeren eigenlijk op die, vooral in dit geval de uitvoerende macht. Dus dat is eigenlijk heel logisch, dit resultaat. Ja, dus wat dat betreft is het ook weinig verrast. Ik geloof Lyndon Johnson in 1966 was een van de laatste presidenten waarbij dat niet is gebeurd. Dus het lag in de lijn der verwachting. Het is alleen wel opvallend natuurlijk dat de Democraten dan gaan verliezen in de Senaat. En dat zegt misschien ook iets over wat er nog te wachten staat in 2020. Want senaatsverkiezingen, dat gaat over hele staten. Hè? En dat Democraten dan toch moeite hebben om een hele staat voor zich te winnen. En dat is misschien geen goed teken voor de Democratische Partij op dit moment. En kijk, want als om presidentsverkiezingen dan gaat het om die stemmen van de stemmannen van de staat. Ja. Hè? Goed. Bianca, wat was jouw woord? Ja, fascinerend. En wat ik het meest fascinerend eigenlijk vond, is dat je ziet dat deze cycle eigenlijk het huis en eigenlijk ook op lokaal niveau de diversiteit enorm is toegenomen. Helaas met name aan de democratische zijde. Dus de Republikeinen hebben het wat laten liggen. Maar dat laten liggen qua aantal minderheden en vrouwen in vrouwen, in minderheden. Er is voor het eerst een openlijke gay governor verkozen in Colorado. Dus er is heel veel gebeurd op het feit van diversiteit. En ik denk dat het heel slim is van de Democraten, want Amerika wordt met het jaar diverser. En de Republikeinen hebben dat laten liggen, want die hadden ook gewoon veel meer Latino's moeten scouten. En dat hebben ze gewoon niet gedaan. De Republikeinen kunnen zeggen, hoeft niet, want we hebben het heel goed gedaan. Ja, ze hebben het nu goed gedaan, maar zodra die gerrymandering weer teruggedraaid wordt, dus dat intekenen van die staten, dan hebben ze een groot probleem als ze niet wat diversere mensen als geweten te Gerrymandering is dat je de kiesdistricten zo maakt dat ze eigenlijk dat je een cirkeltje hele gekke kaartjes hebt waar in je een soort kiesdistrict maakt waar alleen maar jouw kiezers zitten. Ja, een kiesdistrict in de vorm van een salamander. Ja, doen beide partijen. Sander, jouw woord en waarom? Mijn woord was dynamisch, maar eigenlijk zou ik willen zeggen, wat ik daarmee bedoel is veerkrachtig. In de zin van dat het is niet het eind van de wereld als president Trump gekozen wordt, ook al is heel veel mensen zijn er misschien ideologisch tegen. De Amerikaanse democratie bestaat 200 zoveel jaar en is echt al veerkrachtig of dynamisch genoeg om een balans te vinden en daarin voor het hele volk uiteindelijk de goede dingen te laten ontstaan. Dus in die zin vind ik het goed dat de problemen waar het volk zo lang mee gespeeld heeft, dus gewoon de werkende man die zijn baan heeft zien vertrekken, die heeft nu wel de aandacht gekregen. En dat is ook een kant die gehoord moet worden in het democratische proces. Je kunt niet zeggen van nou, die mensen zijn we het niet mee eens, want ze zijn christelijk en ze zijn tegen abortus, dus dat vinden we niks. Nee, die moeten ook gehoord worden. Dus als je over langere periode terugkijkt, denk ik dat er gewoon een dynamisch systeem is waarbij beide kanten goed aan bod komen. Ja, dus eigenlijk wil je zeggen, de verkiezingen zijn eigenlijk ook hoe de tijdsgeest verloopt. En hoe kan het dan zijn bijvoorbeeld dat over 4 jaar met iedereen zich gaat storten op mensen die in een stad wonen en heel cosmopolitische leefstijl hebben, omdat die vergeten zijn? Ik denk dat de verkiezing van Obama het is altijd een soort van uitslag naar een kant die niet lange tijd niet gehoord is. Dus de verkiezing van Obama was misschien de progressieven die heel erg in de picture stonden, terwijl de problemen van de gewone bevolking over het hoofd gezien werden of gebagatelliseerd of gedacht dat iedereen tegenwoordig transgender is. En het is gewoon natuurlijk niet zo. Heel veel mensen willen gewoon een baan en geld verdienen en een fijn leven. Ja, nou, dat heeft zich vertaald in de uitslag. Deze uitslag, Maarten, kan Trump nu nog alles wat hij heeft beloofd? Nee, maar dat kon hij sowieso niet. Maar waarom kon hij het sowieso niet als hij daarvoor alles in handen had? De twee wetgevende instanties, zijn eigen Witte Huis. Het is altijd het idee van ook dat met die rode knop dat hij daarop kan drukken en dat dan de raketten gaan vliegen. Er is ook een leger aan adviseurs die daaromheen zwerven. En je hebt soms ook gewoon gekwalificeerde meerderheden nodig, van 2/3 bijvoorbeeld in het congres om dingen door te voeren.
Het wordt niet alleen wel moeilijker met het huis. En vooral ook omdat bij het huis eigenlijk het recht op het budget, dus wat betreft de begroting opstellen, daar heeft het huis meer autoriteit over. Dus met dat soort zaken zal hij nu meer moeten gaan samenwerken met de Democraten. En het is wel grappig dat hij ook al meteen een tweet de lucht inslingert dan om Nancy Pelosi te feliciteren, die waarschijnlijk dan de nieuwe voorzitter wordt van het Huis van Afgevaardigden. En dat hij zegt van, nou, gefeliciteerd Nancy. En als binnen je eigen partij mensen die op je gaan stemmen om voorzitter te worden van het huis, dan zal ik wel een paar Republikeinen regelen die voor je gaan stemmen. Dus hij is meteen al nu weer de businessman die handel probeert te drijven met de Democratische Partij. En ik denk dat het niet slecht voor hem is als Pelosi de leider wordt, want dan kan hij al zijn aandacht daarop richten als want er is niemand die zo werkt als een rode lap op een stier, geloof ik. Hè? Ja. Als Nancy Pelosi voor de Republikeinen, dus dat is dan ook wel weer slim. Ja, maar wat gaat bijvoorbeeld er niet meer gebeuren, Bianca? Wat gaat niet meer gebeuren van wat hij heeft beloofd? Nou, een heel aantal wetten waar hij nog mee bezig wilde. Nog meer aanpassingen op het gebied van healthcare bijvoorbeeld. Nou, dat gaat er sowieso niet doorkomen door het huis. Maar ik denk wat gevaarlijk is, dus dat het huis heeft initiatief nu in de hand. Dus zij kunnen bijvoorbeeld, en sommige democraten staan echt al 2 jaar lang te wachten van het moment van de verkiezing, toch eens een keer kijken wat er straks uit die onderzoek van Mueller komen. En daar toch maar eens even een keer nog weer een extra onderzoek tegenaan willen gooien. Dus maar het grootste probleem van deze verkiezing is eigenlijk, of nou ja, het is maar net vanuit welk kant je het bekijkt, is dat je een enorme gridlock gaat krijgen. Dus omdat ze ook het budget in handen hebben, grotendeels de Democraten, ga je straks krijgen dat je weer de hele tijd dreigingen krijgt dat er een government shutdown komt. In Amerika is het regelmatig dat het geld dan op is. En dan moeten alle gebouwen dicht en de politie wordt naar huis gestuurd en scholen gaan dicht. En dat ga je straks weer krijgen, omdat de Democraten gewoon druk willen uitoefenen door het budgetten niet goed te keuren. Hè. Er is al jarenlang geen begroting goedgekeurd in Amerika. Ik denk misschien al meer dan 10 jaar niet. Ja, dus eigenlijk die padstelling die daarvoor was en die divided nation is eigenlijk er nu nog steeds. Ja, hij is weer verergerd, omdat er nu meer... Ik kan ook zeggen, er zijn meer checks en balances. De Republikeinen kunnen niet alles meer zomaar doordrukken, dus het is ergens ook goed. Het systeem is best wel goed uitgedacht, ooit 200 jaar geleden. Maar het betekent ook dat er heel veel dingen blijven liggen, waarschijnlijk. Ja, en we gaan eens even hier naartoe. Jij zei eerder, voorspelbaar, zei jij, vond jij de verkiezingen. Leg eens uit waarom. Ja, net zoals meneer hier al zei, als er iemand verkozen wordt, dan komt er een tegenbeweging. En dat zien we dus ook in het huis. Aan de andere kant in de Senaat zien we dat de Republikeinen een klein beetje winnen. Maar dat komt ook omdat er maar een deel van de zetels verkozen werd. En dat was al grotendeels in democratische handen. Dus dan is het moeilijk om dat als democraten een nog grotere winst te pakken. Dus wat dat betreft zou ik zeggen, ja, dit is precies wat de polls hadden voorspeld. En zo is het gebeurd. Je bent zelf van de Jonge Democraten, dus de jongerenorganisatie van D66. Heb je dan ook een kandidaat gehad of een politicus of ergens een bepaalde strijd in een bepaald gebied die jou meer aansprak? Ja, de interessantste voor mij was eigenlijk ook wel, wat ook al eerder genoemd is, Beto O'Rourke tegen Tom Cruise. Dat zijn twee... Nou, niet, Ted Cruz. Ted Cruz, sorry. Nou ja, dat is... Ze zijn allebei ongeveer even groot, ja. Ik haal ze ook altijd door elkaar. Ted Cruz, een hele bekende naam natuurlijk, voor mij iets minder. Maar ja, en dat nog zo close was en dat het ook echt close was had niemand verwacht. En de campagne van Beto O'Rourke was heel sterk, alleen net niet sterk genoeg. Eens even kijken, hier bij de mensen van Amerikanistiek, wie mag ik even wat vragen? Jou mag ik vast wel even wat vragen. Jullie krijgen natuurlijk onder andere van mensen die hier aan tafel zitten steeds maar te horen hoe het allemaal in elkaar zit en zo. Maar je bent student, dus eigenwijs, dus denk ik informeer mezelf ook wel. Ben je het eens wat hier aan tafel wordt gezegd of denk je dat ze nog iets missen? Ik denk dat ze redelijk alles wel op een rijtje hebben, hoe het allemaal hoort en hoe het allemaal zit, inderdaad. Potverdorie, wat jammer. Nou, je cijfer is heus niet in gevaar. Wat was voor jou het interessantste aspect van deze verkiezingen? Nou, dat het eigenlijk helemaal niet interessant was. Het is Republikeinen in suburban districten in het huis gaan terug naar Democraten, want die vinden Trump te extreem. Democratische senatoren in hele Trumpy staten gaan naar de Republikeinen omdat ze Trump juist heel leuk vinden. Dus je krijgt gewoon, het gaat de andere kant op allebei. En dat is ook de logischste gang van zaken eigenlijk op dit moment. Kan je hier al, er wordt al gezegd, ja, het heeft ook te maken met 2020, eventueel een herverkiezing van Trump. Dat heeft te maken met de gouverneurs die verkozen worden. Ja, hoe zit het? Kan je even uitleggen hoe dat eigenlijk zit? Waarom is het zo belangrijk voor Trump dat er veel Republikeinse gouverneurs zijn? Het is altijd handig als je in een staat waar, zoals Ohio, Florida, Georgia misschien ook tegenwoordig wel, als je daar een populaire of een prominente politicus hebt met wie jij kan campagne voeren, die jou kan helpen, die jouw organisatie kan helpen in zo'n staat,
het is natuurlijk altijd handig als je een hele bekende populaire politicus in zo'n staat hebt om het nog een keer te winnen. En dat merk ik ook in een Ohio of in Florida of in Georgia, dat daar geen democraten niet gewonnen hebben. Dus er gaat geen nieuwe infrastructuur komen voor 2020 voor democraten om daar dan weer op te bouwen voor hun mogelijke winst in zulke staten. Dus eigenlijk hebben ze daar een beetje verloren, is wat je zegt. Ja. Nou, deze jongeman trouwens, ik ben heel vergeten, ik heb je helemaal je naam niet gevraagd, hoe heet je? Ja, Stijn zei van, ik vond het teleurstellend. Jelte, vond je het ook teleurstellend, behalve een dieptepunt? Vond je de uitslag ook eigenlijk een beetje teleurstellend? Hoe kan je een uitslag van een verkiezing ooit teleurstellend doen? Nou ja, goed of goed gegaan is. Het is wat het is. Nou, ik vraag Ja, het. Nee, we geen dat is best een moeilijke, dat is best een moeilijke vraag. Omdat je dan Nou, maar is het, er zijn hier mensen die zeggen, eigenlijk verandert er niet zoveel. Nou, dat denk ik niet. Nee, ik denk ook niet dat ze dat zeiden trouwens. Maar het verandert wel echt wat. Ja, als het huis democratisch is, zoals al werd aangegeven door Maarten net en door Bianca, dat gaat echt problemen opleveren. Er gaan geen nieuwe belasting, hoe noem je het op zijn Nederlands? Verlichtingen komen voor rijke mensen. Er gaat waarschijnlijk geen erg strengere immigratiewetgeving komen. Er gaat geen muur komen. Nou, die kwam er sowieso al niet. Maar, ja, hij komt. Er zijn wel andere dingen die wel kunnen. Als je de Senaat, als je een beetje meer macht in de Senaat hebt, zijn er dingen die wel kunnen. Het wordt makkelijker om een Brett Kavanaugh 2 aan te stellen. Mocht dat is dus die rechter, hè? Hoogrechter heeft ook al een rechter aangegeven dat ze gaat stoppen omdat ze Alzheimer heeft. Sander, jij wou nog even nog één ding. Maar goed, het is een open deur misschien, maar een democraat is niet altijd een democraat. In de zin van, een democraat in Massachusetts is een andere democraat in New Mexico. En als jij een democraat bent in New Mexico en je hebt daar last van immigratie, of je hebt daar last van mensen die inbreken, of die drugs gebruiken, of die drugs trafficken, dan denk je volgens mij heel anders over zo'n issue dan als je ver weg woont. Dus oppassen dat we niet alles over één kam scheren. Dat is even mijn... Ja. We gaan even naar een vraag uit de zaal. Dat is wel verdiend door deze meneer. Die had net ook al nog wat willen zeggen. Gaat u gang. Nou ja, ik heb de indruk dat er heel erg geanalyseerd wordt vanuit Nederland, linkse achtergrond. Van Trump, zo verschrikkelijk. En het is allemaal dramatisch. Maar gelukkig hebben we het huis gepakt. Volgens mij is het... dat heeft niemand gezegd. Volgens mij valt het best wel mee, hoor. Maar dat is even heel globaal mijn indruk, zeg maar, die ik daarvan krijg. Dat betrek ik dan op mezelf. Maar wat er feitelijk aan de hand is dat natuurlijk de Senaat eigenlijk in de Verenigde Staten veel belangrijker is dan het Huis. Deze opmerking, overigens die laatste opmerking over dat er nog wat verschillende democraten zijn, klopt natuurlijk ook. Bijvoorbeeld het verhaal dat de voorzitter, dat Pelosi zomaar nu gekozen zou worden, is helemaal niet zeker. Er zijn iets van 25 of 30, misschien wel 35 democraten in het huis nu gekozen die gewoon expliciet van tevoren hebben gezegd van wat er ook gebeurt, wij stemmen niet voor haar voor Speaker of the House. Dus het ligt allemaal helemaal niet zo erg voor de hand. En als je gewoon kijkt naar wat er de afgelopen 2 jaar natuurlijk aan gewoon ellende en troep en alles weet ik naar Trump gegooid is door de media, gewoon veelal ook gewoon zeer onterecht. Gewoon alles, elk zucht die hij maakte werd uitvergroot, werd verergerd en er werd een verhaal over geschreven. Dan is het eigenlijk gewoon een redelijk wonder. Het werd natuurlijk net al aangegeven dat Johnson de laatste was die in de midterms niet verloor. Dat hij gewoon in die Senaat gewoon die winst pakt. En ik denk dat dat gewoon het feitelijk gewoon aangeeft dat wat hij aan het doen is gewoon heel erg goed is en gewoon heel goed aanslaat bij de bevolking. Dat ga ik even voorleggen aan het panel. Maarten, ik ben nog niet klaar. Maar het is een hele lange vraag. Wat ik graag even daarbij wil aangeven is dat op het moment dat wij in Nederland hier verkiezingen hebben, en het gaat vooral om een verkiezing op lokaal gebied, en dat is voor het huis, is vooral lokaal. Dat zijn gewoon lokale mensen die gekozen worden door hun eigen district. Dan gaan we ook niet rechtstreeks alleen maar zeggen van dit is dus heel slecht voor de president of weet ik wat allemaal. Ja. Het is een heel ander niveau en dat werd overigens eerder ook al aangedragen. Ja. Maar ik denk dat analyse gewoon een heel stukje meer nuance verdient dan wat hier gegeven wordt. Zeg maar. Sander, reageer eens. Jullie zijn allemaal hier hartstikke links voor ingenomen. Mainstream media. Dus wat is dit nou? Ik had mezelf, als ik iemand mainstream media zou zeggen, zou ik weggaan. Maar ja. Nee, ik ben het deels met jouw nuance eens dat je het niet over één kam kunt scheren. En wat volgens mij eronderliggend de interessante trend is dat het platteland versus stad. En dat vooral in het
voordeel werkt van Trump nu, omdat hij de staten waar weinig mensen wonen, maar die wel republikeins zijn, die zitten vooral in de Senaat natuurlijk. Maar op een gegeven moment zul je meer suburban kiezers hebben, waardoor demografisch, wat Bianca ook al zei, dat op een gegeven moment meer democraten zullen zijn. En je ziet dus dat bijvoorbeeld in een aantal voorsteden een aantal mensen, republikeinen, tegen dingen als gun control hebben gestemd. Zoals in Denver. Dus niet meer zo zwart-wit als vroeger. Dus en heel veel republikeinen gaan nu voor healthcare stemmen, terwijl ze dat vroeger tegen waren. Dus volgens mij de scheidslijnen zijn heel erg aan het veranderen. Dus wat ik wil zeggen, niet generaliseren en kijken naar de nuances inderdaad. En daar vinden we elkaar volgens mij wel. Goed, heel erg mooi. We gaan even naar muziek luisteren. Marianne, wie heb je daarbij? Wie is dat ook alweer? Ja, wie is dat ook alweer? Wie is dit? Naast mij staat Tim Knol. En daar mag best even voor geklapt worden. Welkom Tim. Superleuk dat je er bent. We hoorden net jou al even inspelen. Lekker Amerikaanse vibe. Volg je de Amerikaanse politiek ook? Zo min mogelijk. Ik erger me best wel vaak aan. Ik volg wel alles op Twitter en zo, maar als ik dan een kwartiertje zit te kijken, dan word ik best wel chagrijnig. Waarom erger je daar zo ontzettend aan dan? Nou, omdat het toch erg zwart-wit is. Ik vind, het is gewoon zo, het is ook heel voorspelbaar de hele tijd. En ik vind het best wel hard. Ik vind het best wel hard hoe mensen onderling en ook politici, vooral in Amerika, hoe hard er gecommuniceerd wordt. En is dat iets wat ook de muziek beïnvloedt? Dat harde communiceren? Ja, je merkt vandaag weer, hoorde ik op Radio 1, allemaal artiesten die nu ook weer beginnen te schreeuwen van, tegen Trump van niet mijn liedjes gebruiken en zo. Weet je wel, ik vind het heel interessant hoe dat, het soort protest wat er weer terugkomt of zo. Het is ook best wel onder muzikanten in Amerika. Ik ga ook nu een liedje spelen van een gastje, John Prine. Die heeft vind ik een mooi liedje geschreven hierover. En hoe heet dat liedje? Caravan of Fools. We gaan luisteren. Tim Knol. Dark and distant drumming, the howling of the who, the silence of everything that moves. Late at night you'll see them decked out in shiny jewels. They're coming with a caravan of fools, like the wings of a dove. The waiter's white glove seem to shimmer by the light of the pool. Some don't blind in winter when you can't help but lose. You're running with the caravan of fools. Oh, love and devotion, deep as any ocean, don't play by anybody's rules. With your carousel of horses and your unforeseen forces, you're running with the caravan of fools. Oh, the caravan of fools, caravan of fools, you're running with the caravan of fools. Oh, the caravan of fools, the caravan of fools, you're running with the caravan of fools. Geweldig. Tim Knol, dankjewel. En we horen zometeen nog meer van hem. We gaan nu even iets doen op onze eigen houtje-touwtje manier. En het is namelijk even bellen met... eens even kijken. Bellen met New York, waar onze Iris Bos zit. Zij heeft voor ons de campagne daar een beetje gevolgd. En is er ook met de Frieske vlogger. Nou, eens even kijken. Daar gaan we. En eens even kijken of dat gaat lukken. Jazeker, hallo Iris. Ja, zet haar er maar voor. Het is gelukt.
Hallo Iris. Hallo. Hallo, welkom. Hey. Hoe laat is het daar in New York? Het is nu 2:30. Oh, 2:30 's middags. Nou, we zitten hier, het valt niet op. Er zitten hier maar zo'n 120 mensen. Dus zeg eens, Iris, jij bent de afgelopen dagen daar voor ons geweest in New York. En je bent al wat langer in Amerika. Wat is nu in de buurt waar jij bent het gesprek van de dag? Nou, het valt me eigenlijk op dat het gesprek dus veel minder verhit is dan 2 jaar geleden. 2 jaar geleden waren de Republikeinen natuurlijk... Iedereen was eigenlijk geschokt door of de winst van Trump of het verlies van Clinton. En mensen weten eigenlijk niet zo goed hoe ze zich moeten voelen. Want de Republikeinen hebben hun meerderheid in de Senaat behouden. Dat is heel goed. De Democraten zijn blij, want die hebben het huis gewonnen. Maar ook niet enorm. Dus aan alle zijden zijn mensen best wel blij, maar niet uitbundig. Oké. En jij bent zelf in Nederland actief om meer vrouwen in de politiek te krijgen. Dat kan je in Amerika ook niet laten om daarmee bezig te zijn. Ze hebben wel een bijzondere rol gespeeld. De vele vrouwen die zich kandidaat hebben gesteld in de verkiezingen, toch? Dat klopt. Dat is een van de, denk ik, grootste uitslagen van dit jaar. 1992 stond bekend als the Year of the Woman. Toen steeg het percentage vrouwen met 70%. Dit jaar gaan ze voor het eerst over de grens van 100 vrouwen in het Huis van Afgevaardigden. Er zijn er nu al 96. Er zijn er 4 races tussen 2 vrouwen, dus het worden dus sowieso 100. En wat schrikbarend is, van die 96 zijn er 84 democraten. Dus het is echt een enorm verschil. Dus het percentage vrouwelijke democratische kandidaten of nu politici is enorm gestegen, terwijl bij de Republikeinen is gedaald. En wat ik ook opvallend vond, is de enige plek waar meer Republikeinse dan democratische vrouwen waren, dat waren de gouverneurszetels. En dat is nu ook helemaal omgedraaid. Dus er zijn nu 9 vrouwelijke gouverneurs. Dat is ook het hoogtepunt wat het ooit is geweest. En daarvan zijn er 6 democraat. En maar 3 republikein. Dus dat is gewoon echt enorm opvallend dat de democraten daar gewoon heel veel tijd en geld in hebben gestopt. Heel veel organisaties, zoals Emily's List, letterlijk met auto's door het hele land zijn gereden om vrouwen te scouten. En in de woonkamer te zeggen, volgens mij moet jij je kandidaat stellen. En trainen, geld ophalen. En dan krijg je dus een uitslag met een enorm groot, en wat Bianca net al zei, divers aantal vrouwen. Met de eerste 2 islamitische vrouwen, de eerste 2 Native Americans. En dat is natuurlijk gewoon fantastisch om te laten zien dat het niet alleen maar Hillary Clinton zijn, maar dat het land, dat politiek ook het land steeds beter gaat weerspiegelen. Ja, een van die dames die is gekozen is Alexandria Ocasio-Cortez. Jij hebt even campagne voor haar gevoerd. Dan gaan we even naar een filmpje kijken hoe dat ging. Appartementgebouwen waar heel veel mensen wonen die hoogstwaarschijnlijk op haar willen stemmen, zouden stemmen. En we gaan deze in de bus doen, zodat ze weten dat vandaag verkiezingsdag is. En dat ze nog 6 uur hebben om te stemmen. Ze komt eigenlijk gewoon met heel veel vernieuwende ideeën. En ze praat over moeilijke onderwerpen zoals gezondheidszorg, goede scholen. Dus wat je eigenlijk wil doen, zijn de mensen waarvan je weet dat ze op jou zullen stemmen, daadwerkelijk naar de stembus te halen. Alles eigenlijk, dat ze gewoon niet hier omheen kunnen, dat ze naar de stembus moeten. Dat is waar het eigenlijk om gaat. Oh, daar nog eentje. Ja, kijk eens aan Iris. Nou, het heeft geholpen, want Alexandria Ocasio-Cortez is verkozen. Wat is zo bijzonder aan haar?
Wat heel bijzonder aan haar is dat zij allereerst het allerjongste vrouwelijke congreslid ooit is. Ze is net 29 geworden. En dat is natuurlijk super bijzonder. Wat daarnaast heel bijzonder is dat ze een hele prominente democraat in de voorverkiezingen heeft verslagen. Iemand die er al meer dan 15 jaar volgens mij zat. Die een belangrijke positie had in de partij. Die heeft zij verslagen. Ze heeft een hele sterke campagne gevoerd. Een ijzersterk campagnefilmpje. Die is ook echt viral gegaan over de hele wereld. En daarnaast heeft ze haar wijk gewoon heel erg goed ingezet. Ze is langs de deuren gegaan. Zij kan zich veel beter relateren aan de problemen die in haar district spelen. Die kent zij. Kijk eens aan. En jullie zijn ook naar het feestje geweest in de buurt daar. De locatie waar zij was een geheime locatie. En het was allemaal uitverkocht, maar jullie zijn naar ergens anders naartoe gegaan. We kijken even hoe dat dan gisteravond ging. I'll take them off the side of the building. Tammy Baldwin, Democrat in Wisconsin, going back to the Senate. We zijn bij een watchparty van Alexandria Ocasio-Cortez, waar we vandaag een campagne hebben gevoerd. Zij heeft verschillende watchparties in haar district. We zijn nu bij een comedyclub die nu is omgebouwd tot watchparty. En het ziet er voor een hele, van deze waar we allebei heel erg aan het kijken zijn, is Texas, waar Beto O'Rourke Ted Cruz wellicht gaat verslaan. Op dit moment weten we het nog niet, het is nu heel spannend. Er komen gewoon heel veel uitslagen nu op dit moment binnen. Zo zagen we net dat Amy McGrath heeft verloren. Die heeft een hele sterke campagnefilm gemaakt. Elke keer als hier een democraat heeft gewonnen of ze zeggen dat hij voor staat, dan hoor je zo woe! En als er een republikein bent, dan denk je zo 52,000 votes right now. Democrats do still have some vote to come in. Ja. Iris, nou dat is eigenlijk gewoon een soort neus van een café waar staat daar, wat ik daar zag. Ja, een beetje wel, ja. Nou jongens, volgend jaar gaan we met z'n allen naar New York. Iris, hartelijk bedankt. Even een applausje voor jou uit New York en de groeten daar en nog een fijne dag. Kijk, dankjewel. Juist. Bianca, gaven vrouwen nou hier, is het nou wat Iris schetst, is dat echt zo? Hebben vrouwen hier die voor het huis campagne hebben gevoerd, hebben die de doorslag gegeven? Wat ik eerder al zei, aan de democratische zijde is dat een hele bewuste strategie geweest. En niet alleen van de Democratische Partij, maar vooral wat van de organisatie die Iris ook noemt, Emily's List. Die bestaat al decennia lang en dat is een organisatie die voor meer vrouwen strijdt in de Amerikaanse politiek. Aan de democratische zijde, aan de republikeinse zijde heb je ook zo'n soort organisatie. En die zijn extreem succesvol in het werven van fondsen, maar ook in het zoeken van goede kandidaten. Dus wat ze afgelopen jaar aan de democratische zijde gedaan hebben, is allerlei vrouwen scouten die een breed publiek zouden aanspreken. Dus er waren voornamelijk vrouwen die gediend hadden in het leger bijvoorbeeld. Er hadden een stuk of 6 vrouwen die kandidaat waren, die allemaal fighter pilots waren of dat soort zaken. En die hebben ze heel bewust gescout, al 2 jaar geleden, direct na de verkiezing van Trump. Want er was toen heel veel woede over eigenlijk het verlies van Hillary. En toen hebben ze gewoon heel bewust al die vrouwen gescout. En heel veel geld gegeven en getraind. Dus het was de campagne was supergoed. Dus, ik zou kunnen zeggen, die investering heeft zich uitbetaald. Ja. Wat gaat er daardoor veranderen? Ik denk dat bepaalde wetten misschien net iets anders zullen worden. Dus je hebt in Amerika heel weinig sociale wetgeving over bijvoorbeeld zwangerschapsverlof. Wij hebben in Nederland allemaal heel goed geregeld. Zwangerschapsverlof is in Amerika echt, als het al geregeld in staten, echt belabberd. Dus dat zijn nu onderwerpen die waarschijnlijk eerder op de kaart zullen worden gezet en op de agenda worden gezet. Ook omdat in Amerika werkt het zo, als je de meerderheid hebt in het Huis of de Senaat, bepaal jij de agenda in alle commissies. En dat hebben ze jarenlang niet kunnen doen. Dus ze kunnen nu weer sociale issues op de kaart zetten. Is het wel zo verstandig om te doen? Margaret Thatcher zei, als je als vrouw wat te zeggen wil hebben, moet je zorgen dat je de baas wordt van het defensiegeld, van buitenlandse zaken, van... Nou, je moet sowieso zorgen dat je als vrouw de voorzitter wordt van de Budget Committee. Want daar wordt het geld verdeeld. Dus dat zullen ze ook vast wel nastreven. Maar ook social issues. Social security is een heel groot portefeuille in Amerika. Als je op die issues zit, dan heb je ook echt wel wat in de melk te brokkelen. Ja. Jelte, jij doet de retoriek. Hè? Wat wordt er gezegd? Op wat voor toon wordt dat gezegd? Wat voor voorbeelden gebruiken ze, et cetera? Heb je kunnen zien dat daar vrouwen een bepaalde toon hebben aangeslagen die juist vrouwen aansprak, waardoor ze daardoor stemmen hebben gekregen? Nou, ik denk dat dat zeker gebeurd is. Ja, en heel veel, dit zijn goede voorbeelden daarvan, hoor. Dat wil ik niet onderuit. Maar het is natuurlijk niet per definitie zo dat
om er weer wat nuance in te brengen, dat alle vrouwen voor dit soort issues zijn. In Tennessee was het, was het Blackburn, geloof ik. Is een republikeinse vrouwelijke kandidaat die behoorlijk rechts van al deze hoe noem je dat? Issues, standpunten staat. En dus helemaal niet zo pro dit soort zaken is. Dus het is maar waarom heeft zij dan bijvoorbeeld succes gehad? Had het dan niks mee te maken dat ze vrouw is? Oh. Ik moet zeggen dat ik jij zit beter in die Tennessee race. En ik weet dat die democratische kandidaat niet zo heel veel appeal had, omdat hij al een beetje meer van de oude garde was. Maar... maar goed, het gaat even over die toon. Hè? Dus ik ben benieuwd. Jij zegt, ik heb verstand van de toon, van het debat. Dan is je dan iets opgevallen bij hoe vrouwen zich presenteren, hoe ze zich in het debat mengen? Is er iets nieuws aan, iets anders aan dan hoe je ziet een van de dingen die ze heel slim gedaan hebben, wat je dan framing noemt, is dat kandidaten zich geselecteerd zijn, maar zichzelf ook heel goed konden kandideren als sterke kandidaten. Dus die niet gereduceerd werden tot het vrouwelijke alternatief of het... hoe noem je het op zijn excuusvrouwtje. Ja, je hebt daar ook een hele vervelende Engelse term voor. Maar ja, omdat ze bij de CIA gewerkt hadden, omdat ze bij de luchtmacht gezeten hadden. En dat hebben ze heel slim gedaan. Je kan dan niet als witte man, want dat is toch over het algemeen waar ze tegen de strijden moesten trekken, zeggen dat ze... soft zijn. Dat je defensie niet in hun portefeuille thuis kan houden. Daarmee hebben ze zich goed gekandideerd. Ja. Maarten. En dat zag je ook in Kentucky, want dat was een van die kandidaten die McGrath, dat was zo'n ex-fighter pilot. Vrouw, en die heeft het net niet gehaald. Maar dat zijn wel dan de type vrouw wat je dan moet inzetten in dat soort politieke milieus eigenlijk. Hè. Kentucky een conservatieve staat. Ja, dan kun je niet een soort Hillary naar voren schuiven, want die gaat daar niet winnen. En in New York, in de Bronx, dan kun je met een socialist dus een zetel winnen. Hè. Ja. Dus dat hangt ook weer heel erg af van de regio waar je actief bent. En wat je zei over Blackburn in Tennessee, ja, die zei van ik ben politically incorrect. En die had een hele harde retoriek eigenlijk. Ja. Hè? Dus daar gaan we zo meteen nog een filmpje van kijken. Sander, even heel kort, en dan wil ik graag naar de nieuwe generatie. Ja, nee, maar ik wil nog even maar de rol van nuance spelen. Want zoals een democraat geen democraat is een vrouw geen vrouw. Er zijn natuurlijk ook, we doen net alsof alle vrouwen dan ineens pro-abortion zijn. Maar er zijn natuurlijk ook heel veel vrouwen die per definitie daartegen zijn. En dus... Nou ja, goed, je kan ze niet allemaal over één kam scheren, maar het is natuurlijk wel opvallend dat er zoveel extra vrouwen verkozen zijn. Dat er nu een record is gevestigd. Of zeg je van, of is dat toeval dan? Nee, dat is wel waar. Dat is wel waar, maar het is meer, je bent niet... ik heb ook wel gesproken met Latino's die voor Trump gingen stemmen. En ook met vrouwen die zeiden van, ik ga gewoon voor Trump stemmen omdat ik tegen Hillary ben. Ja. Ik bedoel, het is niet... Lopen dan de narratives, de verhaallijnen van de media en de verhaallijnen van de werkelijkheid uit elkaar? Nou ja, de narratives worden het liefst door de media's platgeslagen. En dat moet je juist niet doen. Je moet daar een beetje de grijstonen in proberen te zoeken, denk ik. Ja, dus heeft Trump dan misschien een klein beetje gelijk? Die zegt ook de media verdeelt de mensen in het land? Ja, zeker. In de VS sowieso. Ja. Goed, we gaan even naar de volgende generatie. Ik ga even hier naar dames toe van de Trias Politica. Zou ik jou wat mogen vragen? Ja, wat is je naam? Sophie. Ja, nou Sophie, kijk even hier rond. Jullie zijn gewoon met allemaal mensen, maar het aantal dames is toch echt wel in de minderheid. En jullie zitten bovendien op de rand, op het randje, daar en hier. En de heren in het midden. Dat er gestreden... Ja, daar moeten we het maar even over hebben. Fake news wordt hier gezegd. Dat is toch echt waar? Het staat op beeld. Ik ben wel te laat. Dat is... Oh, je was een beetje laat. Ook misschien typisch. Maar ja, de vraag is, snap je dat? Vind je dat ook? Jullie zitten in een studie waar je altijd met politici te maken zult hebben. Vind jij ook dat meer vrouwen zich niet alleen in de Verenigde Staten, maar ook hier zouden moeten kandidateren om actief te worden? Alleen als ze dat zelf willen natuurlijk, ja. Ik vind niet dat we puur vrouwen moeten kiezen voor de politiek alleen omdat ze vrouw zijn. Ik vind dat ze in de politiek moeten gaan als ze echt iets te vertellen hebben, als ze dat echt willen doen. En denk je dat er iets verandert als er meer vrouwen actief zijn in de politiek? Sorry, nog één keer? Denk je dat het iets zal veranderen in de politiek omdat er meer vrouwen zijn die aan de touwtjes trekken? Ja, er worden meer... vrouwen kunnen meer over zichzelf naar de tafel brengen. Zeg maar als je denkt aan abortus en dat soort dingen. Het gaat uiteindelijk om een vrouw, haar lichaam. En die moet daar iets over kunnen zeggen.
Interessant genoeg is bij Amerikanistiek het evenwicht totaal anders. Want er zitten veel meer dames dan dat er heren zitten. Dus even kijken. Zou ik jou wat mogen vragen? Het nieuws is, er zijn veel meer vrouwen verkozen. Er zijn veel meer diverse mensen verkozen. Sommige mensen zeggen, ja, maar hallo. Een vrouw heeft niet alle vrouwen hebben dezelfde mening. Dus het maakt eigenlijk niet zoveel uit. Want die zijn ook heel verschillend. Hoe kijk jij daar tegenaan? Vind jij het wel bijzonder dat er nu zoveel vrouwen zijn verkozen? Is het bijzonder op zich wel, maar ook qua diversiteit van vrouwen. Dus ook bijvoorbeeld een moslimvrouw of een Native America. Dus dat vind ik inderdaad wel heel bijzonder. Voor de rest is het heel bijzonder dat er veel vrouwen zijn verkozen. En als je nou kijkt naar gewoon de politiek hier in Nederland, zou je denken dat er ook meer vrouwen ditzelfde initiatief moeten nemen om te zorgen dat ze in de Kamer komen, dat ze het voor het zeggen krijgen? Nou, ik ben eerlijk gezegd niet heel erg thuis in de Nederlandse politiek. Nou, kijk hier, echte student Amerikanistiek. Dan even de vraag gewoon even iemand in de zaal. Maakt het nou eigenlijk uit of er meer vrouwen worden verkozen, ja of nee? Wie zegt hier nee? Oké, ik ga even naar, heb een goed onthouden naam, Joël. Dat is hier. Even kijken hoe we dat gaan doen. Joëlle was het, hè? Noelle, ja. Nou goed, we hadden net even kort samen. Jij zegt keihard, nee, maakt helemaal niks uit. Leg uit. Nee, vind ik ook. Ik vind inderdaad, was ik met haar ook eens. Als je heel graag in de politiek wilt en je hebt wat te vertellen, maakt het uit of je man of vrouw bent of dat je het gewoon heel graag wil. Dat vind ik niet dat 50-50. Maar stel je voor, dus het hoeft niet 50-50 te zijn. Het hoeft niet 50-50 te zijn, nee. Maar is er dan een ondergrens voor jou? Plus stel je voor, er zit geen enkele vrouw meer in de Tweede Kamer, omdat ze allemaal gewoon geen zin hebben. Wat denk je dan? Nee, dat niet, tuurlijk. Maar vrouwen hebben ook wel wat te vertellen. Dus het is niet dat natuurlijk 0 komt te staan 0 tegen 100. Nee, maar 50-50 hoeft van mij niet. En jullie zijn natuurlijk ook een beetje de toekomstige technocraten. Hè? Is dat ook met die bril waar jullie uit kijken? Van, je hebt wetgeving, je hebt hoe dingen geregeld moeten worden. Dus ja, wetgeving die ingediend wordt, kijkt ook niet naar of het van een man of een vrouw is. Is dat het misschien ook een beetje? Ja, dat vind ik wel. Ja, tuurlijk. Het geldt voor iedereen hetzelfde. Goed, interessant, heel erg goed. Dankjewel. Ja, we gaan naar poëzie, want wij houden van poëzie bij Iepen Up Live. En daar maken we graag ruimte voor. Want poëzie moet je eigenlijk ook horen en niet alleen lezen. Dus we hebben Sissy Joan uit Groningen bereid gevonden om hier te komen. En ze heeft speciaal nog gedichten gemaakt voor vanavond. Geef haar een groot applaus. Dank u wel. Het eerste gedicht schreef ik een paar jaar geleden rondom de zaak van Trayvon Martin en alles wat daarover te lezen viel op internet. En als je verder daarnaar kijkt, eigenlijk ook om polarisatie en leven in angst en wel of niet durven protesteren. White flag, I wanna be a white flag, carrying a white flag, my clothes are a white flag. Don't bother me, won't fight back. If you accept my white flag, I wanna be a white flag. My heart is like a white flag. But how to hail a white flag if failing colors painted black? The problem with the borders is those flags got different colors, and so do people living in fear instead of love. The things they see is red before the eyes, they bleed, immune to those who cry, like a bull captured for vain. Here comes the bullet, freeze your brain. The problem with the boxes is people get stuck inside and then hate turns into crime. Can blame people for trying to save themselves, ask for help, but the devil's in disguise. And the angels really try to help, but humanity denies. My people, what have you done? Did you like to watch the sun? Did darkness fully captivate your soul? Are you afraid? You wanna be a white flag, carrying a white flag, your clothes are a white flag. Don't bother, you won't fight back. But who will accept your white flag? Our heart is like a white flag. We were born a white flag. But if they typecast anyway, how are we supposed to fight that? Mooi, dankjewel. We gaan zo nog meer van haar horen. Geweldig. Mooi.
we weten natuurlijk allemaal, we weten allemaal dat Amerikaanse verkiezingen in de verkiezingspotjes en wat ze allemaal zeggen nogal exotisch kan zijn. En van alles kan gebeuren. Er is nota bene aan deze verkiezingen $5 miljard aan campagnegeld uitgegeven. Dus er gaan echt een paar mensen nu op een hele lekkere vakantie. Dat is een heleboel geld. $5 miljard. En dan heeft er altijd iemand geld verloren ook nog. Want dan hebben ze geld gegeven aan degene die verloor. Of het zijn slimme en zakenmannen geweest in grote bedrijven die hebben geld gegeven aan allebei. Bianca, jij hebt voor ons een aantal filmpjes uitgezocht. En daar gaan we het eens even over hebben. Eerste filmpje waar we gaan kijken, ze kwam al even naar voren, was een fighter pilot. Een stoere vrouw die helaas niet heeft gewonnen. Maar je hebt wel het filmpje meegenomen, we gaan even kijken. Congressman Carter, I'm MJ Hagar. You know, the lady that you're at war with. Well, respectfully, Congressman, you don't know about war. I did 3 tours in Afghanistan, and I'm here to tell you that a campaign is a discussion about issues. But then again, it seems you're afraid of that too. You refuse to debate me. You haven't held a public town hall with your constituents in over 5 years. What exactly are you afraid will happen, Congressman? Are you afraid that we'll ask you questions about your voting record? To gut healthcare protections for people with pre-existing conditions? Your vote against the Violence Against Women Act? Your $1 billion tax breaks for your big donors? Or are you just afraid you'll lose to a girl? I approved this message because for now, this is still your job and we're still waiting on these answers. Juist, MJ Hagar. Nou, uw mensen hoe je stoer frommes heen. Dikke plakplaatjes, dikke hamburgerrieten, op een motorrieden. Wat verdikken. Davidson, jongen. Ja, waarom nam je deze mee? Nou, omdat, om even te laten zien hoe goed de Democraten de vrouwen gescout hebben. En het werkt, ik ben namelijk wel voor meer vrouwen in de politiek. En je moet vrouwen vaak ook wat vaker vertellen dat ze heel geschikt zijn. En ze hebben haar echt volgens mij 4 of 5 keer gevraagd, moet jij niet de politiek in? Want ze was echt een extreem goede leider in het leger blijkbaar. En ze heeft de Purple Heart gewonnen omdat ze mensen gered. Het is wel een mooie verhaal. Ze had mensen gered die gewond waren in een helikopter. Er werd op helikopter geschoten. Toen stortte die helikopter neer. Toen werden ze door een andere helikopter opgepakt. Toen zeiden ze, ga jij maar even rustig zitten. Zei ze niks van. Toen heeft ze allemaal Taliban doodgeschoten met zo'n boordmeteorieur terwijl haar halve arm eraf lag. Daar kreeg ze de Purple Heart voor. Een van de weinige vrouwen die het heeft. Dus het is een tough lady. En wat heel goed, het is Texas, dus het moet ook een beetje een tough lady zijn. En ze vloekte wat op af, ook in debatten. En ze is heel erg volksy en dat werkt in Texas heel goed. Dus ze hebben gewoon iemand daar als kandidaat gehad die past bij het district. En ik vond het gewoon heel goed gekozen. En ze had ook gewoon een eigen toon gevonden. Dus normaal is het not done dat als vrouw dit soort dingen doet. Hè. Daar zijn alle onderzoeken op gedaan. Als vrouw moet je altijd een beetje beschaafd blijven en wat liever en wat over zachte thema's praten. Deed zij absoluut niet. Allemaal harde thema's, harde woorden. En dat vond ik heel interessant, ook in haar spot. Ja, Jelte, is dit nou precies de juiste toon slaan die zij zou moeten doen in een omgeving als Texas? Ja, ik denk het wel. Alleen net niet voldoende, dat is duidelijk. Nee, want ze heeft het niet gehaald. Maar het is inderdaad heel contextgevoelig, zoals Oliver aangegeven. Jelte, dan komt u te Westereen. Ik kom uit de Westereen. Heb ik dat soort frommes. Nou ja, ik bedoel maar, zo hier nu de Westereen extra campagne vieren, Matte? Ik denk dat iemand de Westereen extra campagne vieren, Matte. Ja, we hebben Seijen, die komt er uit de buurt. Waar Seijen, spreekt deze vrouw die wat on? Oh, de plak. Kijk. Nou, de vrouw wel, maar de plakplaat niet. Nou, er kan een mouw overheen. Wacht even, er komt hier maar de microfoon. Ja, ik zeg, Texas is conservatief. En als dan meer zo grappig is om die plakplaatjes chantelen van, ik ga rek, dat prikken de meesten ook wat erheen. Oh, dus denk je dat die plakplaatjes net... We krijgen een videoclip van, dit moest even echt als vrouw, nou ja, de Purple denk je, maar dan denk ik al gauw achter van, ga ik een priske jongens. Hoor. Dat... Okay, nou. Wel leuk frommes, maar een krek net voor die. Krek wat ik denk. Ja, nou goed. Oké, op naar het volgende filmpje. Ja, een filmpje van Martha McSally. Let op, zei je.
26 years in uniform, she's taken the fight to the enemy and the establishment. The U.S. Air Force decided Martha McSally had the right stuff. The first female pilot to fly in combat. Colonel McSally is not afraid of a good fight. She has launched a one-woman campaign against a military policy in Saudi Arabia that forced her to wear a long black Islamic robe over her Air Force uniform. I absolutely refuse to bow down to Sharia law. After 8 years of fighting, I won my battle for the religious freedom of American servicewomen. Now I'm deployed to D.C. to fight for Arizona, supporting our troops and saving the A-10, protecting Arizona jobs and securing the border. My friend, Martha McSally, she's the real deal. She's tough. Like our president, I'm tired of PC politicians and their BS excuses. I'm a fighter pilot, and I talk like one. That's why I told Washington Republicans to grow a pair of ovaries and get the job done. Now I'm running for the Senate to fight the fights that must be won on national security, economic security, and border security. After taking on terrorists in combat, the liberals in the Senate won't scare me one bit. Patriot, warrior, leader. Martha McSally for United States Senate. Juist, nou, zeg het maar. Spreekt hij dit meer aan? Wat helder hoor. Ja. Die vrouw die begint net met krijgt een klonje reclame. Het is voortduidelijk wat ze dingen had, waar ze versteert. Ze had geen plakplaatjes. Het is gewoon net die vrouw, lang hier, vrouwelijk type. Zei wat ze was, budgetten voor de regio, voor Amerika. Dit komt echt roer, vind ik. Ja. Bianca, waarom had jij het meegenomen? Nou ja, om weer als voorbeeld ook van hoe vrouwen als leiders worden gepositioneerd. Dus daar gaat het heel erg laten zien dat een vrouw ook leiderschap kan hebben. En wat ik heel grappig of goed vond aan deze campagnespot. Zij framet zichzelf als iemand die niet politica is. Terwijl ze is het wel, want ze zit in het congres al. Ze gaat nu voor de Senaat. Het is nog niet duidelijk of ze gewonnen heeft, want het is te close in Arizona. Maar ze positioneert, en dat heb je heel veel politici zien doen. Zo van, ik ben geen politicus, dus ik weet wat jullie voelen en ik weet hoe het allemaal moet. En ik zeg ook nog dat they have to grow a pair daar in Washington. Want ik ben niet onderdeel van Washington. Terwijl zij is heel erg onderdeel van Washington, want ze zit echt in de groep rechtstreeks onder Trump. Dus nou, dat vond ik wel fascinerend hieraan. Ja, Maarten, jij hebt ook veel tijd in de South doorgebracht. Was dit spotje beter dan het vorige spotje voor de mensen in de South? Wat meer wapentuig, dus dat vinden ze sowieso wel leuk in het zuiden over het algemeen. Maar wat die eerste kandidaat, Daddy Hager, dat spreekt natuurlijk ook heel erg tot de Amerikaanse verbeelding. Je bent on the road, op je Harley. En dat idee van de road, dat zit ook in de Amerikaanse psyche bijna van vrijheid. En wat mij opviel, en dat zag ik ook veel in Mississippi, dat zijn al die de farm equipment, dus de combines en de trekkers van John Deere en die mooie grote boerderijen daar. Dus, je ziet wel dat ze op zo'n manier dan haar achterban probeert aan te spreken, dat soort echt van die plattelandsthema's. Hè? En in Arizona, daar spelen we andere zaken een grotere rol. Dan heb je het vooral ook over border security. In Texas is dat ook wel het geval, maar misschien in haar district dan wat minder. Ja. Goed, we gaan naar het volgende filmpje. Dat is van Brian Kemp. Nou, Marianne, ik je maar vast op je zij is want het is helemaal een man naar zijn het wezen. Dus het campagnespotje van Brian Kemp. I'm Brian Kemp. I'm so conservative. I blow up government spending. I own guns that no one's taken away. My chainsaw's ready to rip up some regulations. I got a big truck, just in case I need to round up criminal illegals and take them home myself. Yep, I just said that. I'm Brian Kemp. If you want a politically incorrect conservative, that's me. Nou, zei je. Nou, kom zijn woorden. Geweldig. Ja. Ik bedoel, dat zie je daar, dat boek ook wel en zijn truc en gewoon. En dat er in zijn eigen taal, in dat Zuttelingen dialect van howdy, I'm American, dat vind ik machtig. Ja. Nou, Bianca, vind jij het ook zo machtig? Trouwens, eerst even de vraag, is dit een woordpiek?
Ik denk het wel, ja. Ja. Hij zou er wel heen kennen. Maar het is voor de staat. Dit is Georgia trouwens. Die verkiezing die is ook nog niet beslist, omdat de democratische kandidaat, een zwarte vrouw, heeft een rechtszaak aangespannen gisteren. Omdat er voter repression schijnt te zijn. Maar dit is heel goed, want dit is precies het hart van zijn achterban die hij hiermee raakt. En het is heel echt. En wat ik hier ook weer opvallend aan vond, hij heeft het ook weer over I'm not PC, I'm not political correct. Dus iedereen probeert zo hard mogelijk te zeggen, ik ben echt degene die je wil en ik zeg gewoon wat op staat. Dat frame zie je hier in Nederland ook heel erg. Hè? Weet je, dat is Wilders. Ik heb scheid aan al die politieke correctheid. Ik zeg Vond gewoon ik wat deze op man staat. wel grappiger dan Wilders ooit is geweest, zelf persoonlijk moet ik Zeker. zeggen. Want iedereen moest lachen. Bijna Sander, wat wil je zeggen? Nou nee, mijn punt van net was dit natuurlijk. Maar je zult wel zien dat naarmate dus het land meer verstedelijkt, dat dit soort kandidaten minder ruimte zullen krijgen. En in plekken waar veel gun violence is, zal je minder snel op zo iemand gaan stemmen, denk ik. En Jelte, is dit dan zo'n dieptepunt wat jou betreft, qua polarisatie? Nou, wel dat je blijkbaar vindt dat je moet zeggen dat je, als je toevallig een illegaal tegenkomt, dat je hem in je truck gooit en meteen meeneemt. En dan zegt, I just said that, alsof dat je dat een hele man maakt. Ja, dat vind ik persoonlijk, zou volgens mij ongeacht je politieke kleur niet echt hetgene moeten zijn wat politici zeggen. Maar heeft het al geholpen? Want hij wordt contested, hè? Het is ook heel close, de race. Ja, en er is inderdaad een rechtszaak aangespannen. Hij is ook volbloed politicus. Hè? Dat is mooi wederom dat Amerikaanse politici zijn een ster in zichzelf vooral niet voorstellen als politici. Het helpt als je niet in pak gaat staan, maar ook met een kettingzager. Maar hij is gewoon een carrièrepoliticus. Hij zit meer in Washington dan Thuis in de Kate. Nee, hij zit in Georgia. Ja, Atlanta meer dan Thuis in de Kate. Ik kan me wel voorstellen, sorry Maarten, dat als je jarenlang politici van alles hebt horen beloven en het komt er niet van en het komt een slap compromis uit, dat je op een gegeven moment denkt van, ja, zo praten we aan de keukentafel ook, dus laten we het maar eens een keer doen. He, zoals Pim Fortuyn, die zegt, die doet wat hij zegt wat hij doet. Dus kan me best voorstellen dat het gewoon aanslaat als je al die politici jarenlang dingen hebt horen beloven. En hij kan het ook niet waarmaken wat hij hier in het spotje doet. Nee, kan het ook de effectiviteit van dit spotje. Als je nadenkt over de politieke cultuur van Georgia, een hele conservatieve staat, dat hij daar dus heel veel moeite heeft om die verkiezingen te winnen van een zwarte vrouw. En dat zegt ook iets over de veranderingen die het zuiden op dit moment doormaakt. En dan heb je het ook over verstedelijking en de steeds grotere rol die een stad als Atlanta gaat spelen, waar democraten toch nu wel een kans maken om daar een district te winnen. Hoe deze man zich... denk je ook dat hij zelf ook wel weet dat het eigenlijk niet kan? En de mensen die ook voor hem zeggen, nou, het gaat eigenlijk wel wat ver. Maar goed, het is grappig en het is een beetje stoer. Dus dat alleen al vind ik reden om voor hem te stemmen. Want de rest wil altijd maar overkomen als, ik ben voor iedereen, ik hou van dieren en ouders en oma in het leger en alles vind ik mooi. Nou, je krijgt in ieder geval misschien de mensen die zich afgekeerd hebben van de politiek, die hierdoor wel weer een beetje vertrouwen krijgen. Zo, eindelijk iemand die zegt wat hij vindt. Maar vindt hij het ook echt? Ja, volgens mij. Dat denk ik wel. Hij verkondigt deze boodschap al jaren. Je kan hem googlen. Er zijn veel van dit soort filmpjes die echt hilarisch zijn af en toe. Ja. Dus deze man is gewoon echt een Southern guy die op deze manier denkt en redeneert. En ook vindt dat op die manier Georgia, weet je, die zuidelijke staten hebben allemaal heel erg groot onafhankelijkheidsgevoel. Dat kan Maarten veel beter uitleggen dan ik. Maar dus dan is het ook heel belangrijk om je te positioneren als zuideling. En dat is hij gewoon in hart en nieren. Nou, ik moet eerlijk zeggen, het is een hartstikke mooie luxe wijn. We gaan naar het volgende filmpje. En dat is niet een campagne. Ja, dat is ook een soort campagnefilmpje, maar niet van een kandidaat. Maar meer gericht op jongeren. Dear young people, don't vote. Don't vote. Everything's fine the way it is. Trump. That was us. He's our guy. Tax cuts for the rich? Hell yeah. I'm rich as fuck. Climate change? That's a you problem. I'll be dead soon. Sure, school shootings are sad. But I haven't been in a school for 50 years. I can't keep track of which lives matter. Sure you don't like it. So, you'll like some meme on Instagram. If the weather is nice, maybe you could go to one of those little marches. You might even share this video on Facebook. But you won't vote. You young people never do. But I do. I do. I do. Midterms, primaries. Every single election. We'll be there, but you won't. Because we're a generation of doers. Not whiners. And we're doing great.
Ja, Bianca, leg eens uit. Wat is dit voor filmpje? Met al deze nare pakers en beppers. Nou, ik had dit filmpje zo graag zelf willen maken. Het is namelijk echt ijzersterk. Een groot probleem, zeker bij de midterms, maar eigenlijk bij alle verkiezingen, is dat jongeren thuis blijven. Dus in Nederland precies hetzelfde. In grote getalen blijven jongeren thuis. En dat is een probleem, want als je als jongere thuis blijft, als first-time voter, dus als je net 18 bent, dan gaat het er maar moeilijk in dat je daarna dat als traditie elk jaar doet. Dus die first-time voters zijn zeker voor de democraten super belangrijk. Want Amerika wordt met de dag iets progressiever, ook in de zuidelijke staten. Dus die jongeren zijn voor hun echt een belangrijke targetgroep. En daarom hebben ze heel veel van dit soort filmpjes gemaakt om jongeren te motiveren. Die ouderen gaan wel, dat is in Nederland ook zo. Die ouderen gaan wel, maar als jij als jongere dus niet meedoet in het proces, dan zal het beleid ook nooit veranderen en meer inclusief zijn voor jongeren. Dan gaan we gelijk even testen. Zit hier bij Jelte, ook Amerikanistiek student. Hoe vaak heb je al mogen kiezen? In Nederland zo'n 3 keer, denk ik. Heb je dat alle keren gedaan? Ja. Denk je dat ook in Nederland jongeren vaak genoeg naar de stembus gaan? Ik denk dat er wel steeds meer jongeren naar de stembus gaan in Nederland. Doordat er ook steeds meer jongere politici de Tweede Kamerverkiezingen lijsttrekkers worden, et cetera, et cetera. En dat mensen als Thierry Baudet, Jesse Klaver, et cetera, die spreken jongeren op hun eigen manier aan. En daardoor gaan jongeren wel meer naar de stembus, ja. Zijn hier jonge mensen die durven te zeggen dat ze wel eens een verkiezing hebben overgeslagen omdat het gewoon niet uitkwam? Daar ging een hand, toch? Of niet? Oh, je mag nog niet stemmen. Oké, goed. Nou ja, dat telt dan niet. Maar heeft iedereen hier altijd keurig gestemd voor alle verkiezingen? Oké, jij zegt niet altijd. Dat laatste referendum niet. Ik wou dat die kiesdrempel niet werd gehaald. Maar dat... Je bedoelt het referendum overop. Maar dat was meer strategisch. Ja. Denk je dat ook in Nederland zo'n campagne nodig zou zijn om meer jongeren naar de stembus te krijgen? Om te zeggen van ja, als je aan de oudjes overlaat, denken ze nooit aan jullie? Volgens mij moet je altijd dat soort campagnes houden, zolang het geen 100% is. Goed, bedankt. Dames en heren, we gaan weer even luisteren naar muziek van Tim Knol. Applaus, take it away Tim. Fields out here are different. When I close my eyes, I can see peaceful meadows back home. Late at night I see them decked out in darkest green. Oh, I'm glad I'm not here all alone. Out here are different. When I close my eyes, I still see the red horizon burning. Late at night I see them decked out in darkest green. In my mind I keep returning. City
Dankjewel. Tim Knol, bedankt. Hij komt zo nog 1 keer terug. Heerlijk, 3 keer Tim Knol. Dan heb je ook echt hem helemaal gehad. Nou nee, ik bedoel niet... nee, dan heb je het helemaal gehad. Niet als dat je er klaar mee bent. Natuurlijk niet. Nou goed, sorry jongens. Helaas, ik heb het verprutst. Ik zing zelf zo een liedje. We gaan even praten over Amerika en Europa. Want wat in Amerika gebeurt tegenwoordig heeft van alles te maken met hoe wij hier in Europa denken en wat wij doen. Om verschillende redenen. We zetten het nog even op een rijtje. Europeans, we've had a lot more to scuffle over since President Trump began shaking up U.S. foreign policy. Let's break it down. 3 points. First, diplomacy. There was, for example, Trump's decision to withdraw from the Paris Climate Accord, a move that hardened his base as part of Trump's pledge to bolster American industry. Europeans didn't like it. Second, economics. Trump ordered tariffs on European steel. Same deal. America first is a driving philosophy of this White House. Third, security. There was public doubt about the value of NATO, the U.S.-European military alliance, and his charge that other members were free-riding on American generosity. Of course, some argue that kind of criticism was long overdue. But here's the thing. All three come to a head when you're talking about Iran and that controversial nuclear deal. In a couple of weeks, U.S. sanctions will get much tighter. Their impact on Iran's economy probably mean that the deal is about to die. And that will only add to the growing bitterness in U.S.-European relations. Juist. Amerika en Europa. We hebben een heel betrokken publiekslid, wat ik heel fijn en geweldig vind. Fantastisch. Ik weet niet eens hoe u heet. Hoe heet u? Arend Glas. Arend, welkom. Deze verkiezing, wat is, want je bent erg goed op de hoogte en volgt het ook erg. Blijkt wel uit je betrokkenheid. Wat denk je dat deze verkiezing betekent voor de relatie tussen Amerika en Europa? De uitslag van deze verkiezingen. Oké, ik had eigenlijk een andere vraag, maar daar wil ik best wel... Dan mag je die zo meteen stellen. Ja, dat is goed. Nou ja, kijk, ik denk dat er in Europa heel erg gedacht wordt vanuit de politiek van wij moeten vooral de wind die op dit moment in Amerika waait en die toch relatief nationalistisch is, die proberen ze hier buiten de deur te houden. En vandaar denk ik dat er in Europa gewoon heel negatief wordt gereageerd op alles wat er in Amerika gebeurt qua Trump. Als je gewoon feitelijk kijkt naar wat hij aan het doen is. Hij is gewoon precies aan het doen wat hij beloofd heeft. En hij is Amerika sterk aan het maken. Ja, maar Amerika, ik kom erop. Goed. Amerika sterk wil niet zeggen dat dat goed is voor Europa. Kijk, ik vind het geweldig wat hij aan het doen is in Amerika. Dat wil niet zeggen dat het per definitie goed is voor Europa. Dus ik snap de Europese positie wel. Dus dat ze zich daartegen afzetten. Alleen, ik denk dat Europa, de EU, gewoon toch een klein beetje boter op het hoofd heeft. Want wij hebben gewoon zelf met de EU ook redelijk wat handelstarieven en barrières, zeg maar, die wij opwerpen naar het buitenland, ook richting de Verenigde Staten. Dus ja, ik denk dat wat Trump aan het doen is, gewoon eigenlijk probeert gewoon het speelveld recht te trekken, zeg maar. Ja, wat betekent dan deze uitslag voor die spanning? Nou ja, ik denk dat dit voor de internationale politiek en dergelijke uiteindelijk niet zo heel veel zal betekenen. Ik denk dat dit is gewoon de lijn die doorgezet wordt. En er zullen zeker lokaal wel dingen zijn. Maar ik denk voor het grote wereldtoneel dat deze uitslag gaat niet heel erg de politiek in een andere richting duwen, denk ik. Ga ik nu even reactie van het panel vragen. Komen we daarna bij jouw vraag. Komen we straks nog terug. Ook voor anderen in de zaal. Als u nog een vraag heeft voor het panel, dat kan nog. Dus steek dan gewoon de hand omhoog. Dan komt Marianne langs en we hebben het erover. Even, Arend zegt, het maakt eigenlijk niet zoveel uit. Deze uitslag voor de relaties tussen Amerika en Europa. Sander, in Amerika gewoond en gewerkt. Nu in Nederland als hoofdredacteur natuurlijk op de hoogte van hoe het gaat in de wereld, in Europa en in Nederland. Ben je het met zijn analyse eens? Nou, ik denk niet dat er heel veel gaat veranderen op het gebied van mestquota en dat soort dingen, inderdaad. Ik denk wel dat het feit dat de Senaat versterkt wordt, en daar wordt toch voornamelijk over het buitenlandse beleid beslist, dat hem wel zal sterken in de gedachte dat hij vooruit moet met zijn koers. Kijk, net werd al gezegd over NAVO. Ja, ik denk dat het eraan zat te komen dat de VS strenger zou zijn tegenover de Europese partners. Het is natuurlijk, omdat ze vonden dat er niet genoeg werd meebetaald. Precies, dat was een terecht punt. En ik snap heel goed dat zijn eerste prioriteit is Amerika veilig maken. En dan ga je niet heel veel geld naar Europa brengen als je het in eigen land nodig hebt. Voor een groot deel snap ik Trump wel. En wat er voor Europa gaat veranderen, ik denk dat wij volwassener moeten worden.
En minder afhankelijk moeten zijn van de VS. En vooral onze eigen koers moeten gaan uitzetten. Ja, Maarten, jij knikt. Ja, ik ben het helemaal mee eens. Ja, dat is altijd goed, autonomie in het buitenlands beleid ook. Maar wat Sander zegt over de rol van de Senaat, dat is het instituut waar verdragen worden goedgekeurd. Dus die speelt een grotere rol in dat buitenlandse beleid. Maar ik denk wel na over middellange termijn effecten van een Trump-presidentschap. En dan heb je het over kolencentrale wil opengooien en wat dat voor effect heeft op het klimaat. En dan de zeespiegel, en dan zijn wij een klein landje bij de zee. En als je op zo'n manier over het beleid gaat nadenken, dan heeft het misschien op lange termijn een hele grote invloed op. Ja, maar het zou dus Europa moeten sterken in dat hoe steviger wij zijn, dat wij op een gegeven moment met dat armpje drukken winnen. Ja. Bijvoorbeeld, ik wil niet naar een wereld waarin het recht van de sterkste geldt, maar je hoeft ook niet steeds de onderliggende positie te kiezen als je gewoon maar zelfverzekerder bent. Nou, we hebben natuurlijk ook echt jarenlang altijd een beetje gewacht tot Amerika als een soort gidsland ons de weg wees. En volgens mij, wat je in Amerika zelf ook ziet, is sinds dat Trump verkozen zijn staten veel meer gaan nadenken over het duurzaamheidsbeleid. En hebben die staten hebben extreem veel rechten. Die hebben ze nog meer naar hun toe getrokken. Zeggen, dan gaan wij het zelf wel doen. Of zelfs steden. Van nou, weet je, we worden als stad dan wel, gaan we dat Parijsakkoord ondertekenen. Ik denk ook, we moeten ook helemaal niet wachten tot Amerika gaat. We moeten zelf hier het land duurzamer maken als we dat willen. En in Europa moeten we daar de samenwerking in gaan zoeken. Beetje een wake-up call voor Europa? Nou, ik denk het wel. We moeten niet wachten tot Amerika het doet, want dat is niet per se het gidsland meer voor ons. Ja. Arend, je had ook nog een vraag, zei je. Nou, ik ben heel benieuwd. Je hebt natuurlijk het Amerikaanse kiessysteem waar je met voter registration wordt gewerkt, waar je moet registreren als bepaalde kiezer en dergelijke. En ik heb ook niet de indruk dat dat het nou per definitie veel makkelijker maakt voor mensen om te gaan stemmen. Volgens mij krijg je hier in Nederland gewoon netjes een envelop thuis met een brief erin waarin je wordt opgeroepen om te stemmen en naar welke locatie te gaan. En dat is gewoon, denk ik, een van de dingen waar het misschien in de Verenigde Staten toch wel wat listiger is om, om eerst, mensen voor het eerst naar de stembus te krijgen. Maar wat ik dan zelf in dat systeem niet snap, is hoe makkelijk ze eigenlijk ermee omgaan. Hoe je je kan laten registreren. Er zijn gewoon, het wordt natuurlijk aan de staten gelaten om daar een bepaalde lijn in te trekken. En sommige staten vragen voter ID. Lijkt me niet meer dan logisch. Maar je hebt ook gewoon staten waar je gewoon met een rijbewijs gewoon je kan laten registreren en uiteindelijk kunt stemmen. En ik snap bij een groot land als de Verenigde Staten niet dat dat zomaar kan. Er waren natuurlijk gewoon heel veel sprake van bij de vorige verkiezing. Ik heb het nu helemaal niet gehoord, tot nu toe in ieder geval, over dat er fraude, dat er mensen dubbel gestemd hebben, noem het maar op. Maar in een land waar ze democratie zo hoog in het vaandel hebben, zou je toch verwachten dat daar gewoon een hele strakke lijn ligt in voter registration en dat er ook controle op zou moeten zijn. Dus wie kan het uitleggen? Wie wil daar het woord over voeren? Jote? Ja. U geeft het antwoord eigenlijk zelf al. Hè. Het wordt aan de staten gelaten, staat in de grondwet. Als iets in Amerika in de grondwet staat, is het ontzettend lastig om het eruit te halen. En de rationale erachter is, de grondwet is heel oud. Die is 225, uit mijn hoofd. En in die tijd waren de staten heel erg bang dat de federale overheid ging bepalen wanneer mensen gingen stemmen en hoe. En bang dat de recht van hun afgenomen werd. Daarom ligt het bij de staten. En sommige staten zijn heel erg ingenieus in het ervoor zorgen dat bepaalde groepen niet komen opdagen, omdat ze weten dat die niet in hun voordeel stemmen. Onze goede vriend Brian Kemp, die met die grootste truck, zeg maar, die is daar professioneel stemmen, hoe noem je dat? Wegjagen in feite. Een van de nog grotere problemen is eigenlijk dat in Amerika, wij hebben hier de burgerlijke stand. Dus als je ergens in de stad gaat wonen, dan ga je je registreren en dan moet je je inschrijven. Als je een kind krijgt, schrijf je dat in bij de burgerlijke stand. Dat bestaat in Amerika niet. Dus de 2 keer dat ik in Amerika ging wonen, hoefde ik me niet per se te registreren. Wat ik wel moest doen toen ik daar ging werken, was een Social Security number aanvragen, maar dat was het enige. Dus je hebt niet iets als een burgerlijke stand. Dat is ook waarom elke 10 jaar in Amerika letterlijk van deur tot deur wordt gegaan met hoeveel mensen wonen hier, wat is uw inkomst. Ze weten dat gewoon niet. Dus elke 10 jaar moeten ze een ouderwetse telling doen van het volk. Ja, en dat is omdat, dat heeft ook weer te maken met dat vrijheidsgevoel, denk ik, wat Amerikanen hebben. Die willen zich niet vastleggen bij de overheid. Allemaal wel trouwens bij allerlei andere instanties zoals American Express, waardoor je ook de hele tijd allemaal creditcards opgestuurd krijgt zonder dat je dat gevraagd hebt. Maar bij de overheid je registreren, dat is toch wel iets waar, een soort van vrijheidsgevoel, dat gaan we niet doen. De overheid moeten we kritisch tegenover staan. Ja. Ik ben benieuwd, zijn er nog meer vragen in de zaal? Want dit is wel het moment. Kijk.
Wat is je vraag? Vanochtend las ik als reactie, vooral op Reddit en op Twitter, dat mensen best wel klaar waren met het hele politiek gebeuren. Al die flyers die ze kregen, al die mailtjes die ze kregen. En in reactie daarop zag ik weer mensen zeggen, dan zal Trump in 2020 wel herverkozen worden. Want mensen zijn echt helemaal klaar mee met het gepolariseerd en gedoe. En ze willen gewoon weer een keer consistentie en verder gaan. Wat denken jullie daarvan? Is dat reëel? De manier waarop nu politiek bedreven wordt in de VS is denk ik niet heel goed voor het vertrouwen in de politiek. Je ziet ook dat politici ongeveer het laag staan in de rijtjes met vertrouwen hebben in beroepen. Dat is natuurlijk geen goed teken. Als instituut heeft het huis ook een van de allerlaagste vertrouwensratings. Dus de manier waarop gecampaigned wordt is volgens mij niet goed. Want het is te hard aan beide kanten. De nuance is helemaal weg uit het debat. Er gaat veel te veel geld in om. Maar echt insane veel geld. We hebben het gehad over 5 miljard. En op het moment dat je verkozen bent, deze mensen die nu vandaag verkozen zijn, die beginnen nu alweer met fundraiser om over 2 jaar weer te kunnen herkozen worden. Senators die zitten 6 jaar in de Senaat, die beginnen op het dag dat ze verkozen zijn alweer te werven met geld om maar die 10 miljoen of 20 miljoen die je nodig hebt om weer je verkiezingscampagnes te doen. Daar worden gewoon mensen gekocht. Dat kan bijna niet anders. Dat is gewoon, ik zou dat corrupt noemen. Maar. En het is ook, het gaat maar door, want we hebben nu net deze verkiezingen gehad. Het is een soort van Groundhog Day, want dan word je wakker en dan komen de presidentsverkiezingen er alweer aan. Want dat zit er ook weer aan te komen. Hè. Dus het is ook een cyclus die heel snel elkaar opvolgt. Van, we hebben net midterms gehad en de presidentsverkiezingen. Nou, daar moeten ze na de zomer alweer mee aan de gang eigenlijk. Hè. Wat fantastisch voor jullie beroepsgroep. Nog genoeg werk te doen met al die verkiezingen. Ja, hier nog een vraag. U zegt net zelf dat senatoren en congresleden direct weer gaan fundraisen voor tot 10 tot 20 miljoen. Maar hoe kijkt u dan aan tegen Citizens United, die uitspraak van Toon Gressel? Ja, moet even uitleggen wat het is. Super PACs bedoel je, of niet? Ja. Leg even uit wat dat is en wat de uitspraak was. Is iemand anders? Oké. Een paar jaar geleden is er een uitspraak geweest dat het geven van geld staat gelijk aan free speech. Dus je mag zoveel mogelijk geld geven als je wilt. Dus er zijn allemaal grote super PACs, heet dat, of PACs, Political Action Committees, waar je zoveel geld aan kan geven als je wil, zonder dat daar een soort restricties aan zit. Dus bijvoorbeeld je hebt de beroemde Koch brothers, dat zijn jongens die komen trouwens uit Friesland, best wel interessant. En dat zijn de rijkste... Weet je ook waar uit Friesland? Makkum. Makkum. Die had je altijd iets van. Ja. Maar dat zijn de rijkste ondernemers ongeveer in de VS aan de Republikeinse zijde. En die geven echt miljoenen weg aan politieke campagnes die zij belangrijk vinden, zonder dat daar restricties aan zitten. De enige restrictie die er is, in de praktijk is die niet zo hard, is dat je geen contact mag hebben rechtstreeks met de kandidaat. Maar in de praktijk, Hillary had ook een aantal super PACs waar gewoon allemaal jongens in zaten die voor Obama gewerkt hebben. Je kan mij niet vertellen dat die niet ooit Hillary gesproken hebben, weet je wel. Dus dat is allemaal een beetje ingewikkeld. Maar daar gaat het meeste geld eigenlijk om, in die super PACs. Ja, ik vind dat is eigenlijk de dood geweest van de democratie in Amerika. Sander. Oh, Jelte, sorry. Jelte eerst. Ja, vind je dat goed zo? Ik wil hier absoluut op reageren. Nou, mooi, allebei dan, maar dan Sander mag Nee, de dood van de democratie in Amerika is onzin natuurlijk. Ik ben wel aangestoken door mijn studie Amerikanistiek en het wonen daar ook door de optimistische inborst van Amerika en waar ik mee begon met de veerkracht en de dynamiek van het systeem. We moeten het ook weer niet al te negatief zien. Ik geloof in de veerkracht van de Amerikaanse democratie en dat er echt wel... Kijk, je mag het niet eens zijn met hoe Trump zijn beleid voert, prima. Maar de issues van de mensen die eronder zitten zijn echt. En die vinden echt wel een manier om naar boven te komen. En die vinden echt wel een manier... Ondanks al die miljoenen? Jawel, dat denk ik wel. Dat denk ik wel. Dat denk ik dus ook. Ja, Jelte? Nou ja, het is wel vaak zo dat de kandidaat met het meeste geld wint, maar dat gebeurt ook heel vaak niet. Trump had bijvoorbeeld, ik geloof, 50 miljoen minder te besteden dan Hillary Clinton. Ja, dat is wel goed. Beto O'Rourke is ook strijdend ten onder gegaan met veel meer geld dan Ted Cruz. De kiezer is niet dom, hè? De kiezer is, die denkt echt wel na. Maar waarom kunnen mensen overgehaald worden om zoveel geld erin te steken, zou je afvragen? Ja, maar kijk, daar worden ook gewoon afspraken over gemaakt. En je ziet ook bijvoorbeeld bij die Koch brothers, die beïnvloeden ook echt beleid. Voor wat hoort wat? Ja. En dat... Wie betaalt, bepaalt.
Kijk, Ja, zo. en zo is het wel. En er worden ook gewoon afspraken gemaakt. Als je $10.000 geeft, dan heb je al een ontmoeting met de kandidaat. Dat is het minimum wat je moet geven om even een kandidaat een handje te geven. Ja, dat doe je met een reden. Ja, maar dit is al oldschool denken. Tegenwoordig leven we volgens mij in een netwerksamenleving waarin een goede boodschap viral kan gaan, waarin een goede boodschap echt wel de mensen gaat bereiken die bereikt moeten worden. En de goede boodschap is altijd sterker dan dollars. Nee, dat kan altijd. Ik bedoel, Beto O'Rourke begon ook echt met helemaal 0 geld, maar met een missie. Prima. Het blijft, En die het blijft heeft een casino. Sorry? Het blijft een casino. Je weet Nou, niet zeker of het geld wat je geeft ergens goed klopt terecht het komt. natuurlijk niet dat als je zoveel geld betaalt aan een campagne, dat je daar niet iets voor terugvraagt. En dat geven die coachborders zelf ook heel erg duidelijk toe. En Ja. die andere grote financiers ook. We doen dit met een missie. Ja. Volgende vraag hebben we hier. Wat is je naam en wat is de vraag? Ja, mijn naam is Gerben en mijn vraag is eigenlijk, want we hadden het zo net over Europa en Amerika samen. En na de afgelopen jaren inderdaad, vooral onder Trump, zie je nou steeds meer dat isolationisme, zeg maar, wat in de jaren 20 Amerika ook heel erg had, hè, dat het echt op zichzelf, bijvoorbeeld de grote oorlog in Europa, komen we niet meer bij. En we hadden het over eigenlijk het goede vriendje of de gids, dus eigenlijk het grote broertje wat Amerika was. En in de afgelopen jaren verandert dat steeds meer met Trump die Amerika dicht begint te trekken. En mijn vraag is aan jullie, zien jullie dat niet als eigenlijk een bedreiging? Want we gaan nu ook verder kijken dan alleen Amerika. En dan gaan we ook kijken naar bijvoorbeeld landen zoals China, die opeens ook weer Europa toegang gaat geven tot de interne markt. En steeds meer open komt en steeds meer toezeggingen doet om de kans te zien om Amerika voorbij te stappen als nummer 1 op de wereld, zeg maar. Wat zijn de verstrekkende gevolgen van het nationalisme en America First van Trump voor ons in Europa? Even een goede metavraag. Bedankt, Gerben. Fantastische vraag. Ik had hem zelf niet kunnen bedenken. Maarten. Nou ja, goed. Kijk, de sentimenten die Trump aanspreekt, die bestaan al heel lang in de Verenigde Staten. En dus hij gaat, wat jij ook zegt, hij gaat terug naar een tijdperk van isolationisme, zou je kunnen zeggen. Van we moeten Amerika weer op de eerste plek zetten. Maar is dat nou... Hij spreekt uit wat ook heel veel andere presidenten hebben gedaan. En die het misschien meer in de internationale samenwerkingssfeer wisten te trekken. Maar als je president bent van de Verenigde Staten, dan moet je toch ook opkomen voor de belangen van dat land. En dat spreekt hij nu in iets extreme mate. Kijk, er is natuurlijk een hele stijlverschil met wat Obama heeft gedaan. Hè? Maar laten we niet vergeten dat als iemand veel bommen uit drones heeft gegooid, is het Obama wel. Als iemand veiligheidsdienst toegang heeft gegeven tot al onze Facebook, is het Obama wel ja, geweest. En er staat een heel mooi artikel in de Rolling Stone, kan ik iedereen aanraden, met Taibbi. En dat gaat over Trump. En dan noemt hij hem... hij is heel negatief over Trump. Hij noemt hem de Mad Pig President. Maar hij zegt ook van, wij als Amerika verdienen we Trump, want hij laat zien wat wij al die jaren hebben gedaan op buitenlands gebied. En dat was altijd niet even fraai. Ja. Sander, mag heel kort reageren, want dan staat Tim Knol alweer klaar. Hij is gelukkig gebleven. En ik denk, vergeet niet dat de president is pragmatisch en hij is een zakenman. Dus op het moment dat duidelijk wordt dat er in Europa of waar dan ook gewoon geld te verdienen is, dan zullen er echt wel adviseurs zijn die zeggen van Mr. President, we should change his policy. En dan doet hij alsof hij het zelf bedacht heeft. Maar dan gaat er heus wel weer een wereld open. Het is niet zo zwart-wit als we nu denken. Is de eerste buitendienstverkoper van de Leeuwardenkrant al langs geweest? Er staat een afspraak. Er staat een afspraak, hartstikke goed. Dames en heren, we gaan nog één keer luisteren naar Tim Knol. En pakt u dan alvast uw mobieltje, want we gaan zo meteen een mini-pubquiz doen waar u een van prijs kunt winnen. Tim Knol. Oh, barefoot in the sun.
Tim Knol, bedankt. Wat jammer dat het na 3 keer alweer ten einde is. Ja, pakt u allemaal even een mobieltje. Zorg dat u op 4G zit of op de wifi hier, want er valt een prijs te winnen. We gaan een kleine, panel mag niet meedoen. We gaan een kleine pubquiz doen. En dus pak het mobieltje. Alle medewerkers van Iepen Up, dan wel Culturele Hoofdstad, zijn uitgesloten. Dat zeg ik omdat Sjoerd Bootsma er is die altijd alle quizzen wint. En die werkt bij Culturele Hoofdstad. Ja, dat hebben we vast voorbehoud, hebben we vast maar gemaakt. Zullen we het scherm erbij roepen met de code erbij, jongens? Ja, gaat u naar kahoot.it. Gaat u naar kahoot.it en voer de code in 3882629 en een nickname. Uw nickname of uw eigen naam. Ik zou trouwens even zeggen, de lichtman doet mee. Hartstikke mooi, ja. Wat kunt u winnen? U kunt winnen €50 vrij te besteden bij hamburgerrestaurant Double B. En voor iedereen die dat weet, dat betekent dat je daar best je gang kan gaan. Voor dat bedrag. Hamburgers, patat en bier. Voor de mensen die thuis meekijken en meedoen, de stream loopt een beetje achter. Dus het gaat ook op tijd. Dus ja, u kunt eigenlijk niet winnen. Sorry. Daar kunnen we niks aan doen, want dit signaal gaat naar Omroep Friesland, het gaat naar Facebook. Dus het loopt 10 tot 20 seconden achter. Nou, dat is heel mooi. We hebben al 27, er komen vast nog wel meer bij. Wie is nog bezig met inloggen? Oké, dan wachten we nog even. Dan kan ik u ondertussen vertellen dat volgende week wij het gaan hebben over classic gaming. Dat betekent dat we van deze ruimte een arcadehal maken. Er komen allemaal arcade machines uit de jaren 80. Er komen allemaal oude consoles, Commodore 64, Xbox One, PlayStation 1, oude Nintendo dingen. U kunt de hele avond oldschool computer games doen. Hartstikke super gratis. En we hebben ook hartstikke leuke gasten. Dus komt u dan vooral weer. Het zijn arcade games waar je bij op zo'n motortje zit of waar je met zo'n geweer kan schieten. Goed. Wie is nog bezig met inloggen? Oké. Ja, daar wachten we nog heel even op. En anders moeten we beginnen, hoor. Anders duurt het me te lang. Misschien is uw databundel op. 41 spelers, hartstikke goed. Er zijn meer mensen hier, maar het geeft niet, hoeft niet beslist mee te doen. U mag ook meekijken. Ja, we moeten echt wel bijna van start. Sisterien? Oh. Ja, goed, oké. Nou, er zijn al mensen afgehaakt, zie ik. Nou, dan gaan we nu echt gewoon beginnen, hoor. Ja, iedereen heeft de kans gehad. Druk maar op start. De vraag komt en het gaat erom hoe snel u reageert en natuurlijk dat u het goede antwoord heeft. Hoe vaak worden er nieuwe senatoren gekozen? Iedere 2 jaar, iedere 4 jaar of iedere 6 jaar? Het gaat snel. De tijd is om. 18 mensen hadden het goed. En 20 mensen hadden het fout. Tsk. We gaan door naar de volgende vraag. Next. Even kijken. Jelmer, waar ben je? Ja, je staat bovenaan. Gevolgd door Joël. Waar is Joël? Daar. En waar is Martin? Martin, kijk eens aan. Ze zitten vooraan, de studenten. Volgende vraag. Let op, het gaat om het goede en om het goede antwoord en het snelste antwoord. Welk congresdistrict heeft de grootste oppervlakte? Texas 23rd, Alaska at large, Montana at large of New York 13th? Deze gaat snel. Nog 16, 15 mensen. Ja, als u er zo lang over doet. Maar als u het goede antwoord heeft, scheelt het wel. Ja, en de laatste. Kijk eens. Ja, het was Alaska at large. Ging om de oppervlakte. Hè? Alaska is groot, jongens. We gaan er even kijken wat de tussenstand is. Jelte M. Wie is dat? Kijk, nog een Jelte daarachter. Wie is Abactis? Kijk eens, daar, hartstikke goed. En wie is Livon? Kijk, daar, helemaal goed. Of Livion, hoe het ook maar is. Mooi. Dames, het lijkt eens dat Sibran en Wolters ook heren zijn. Dus dames, kom op. De volgende vraag. Hoe oud is Alexandria Ocasio-Cortez? Hoe oud is Alexandria Ocasio-Cortez? 29, 30, 27 of 23?
Sommige mensen nemen hun tijd om erover na te denken. En de laatste, 26 mensen hadden het goed. Want ze is namelijk 29 jaar oud. Hartstikke goed. En daar wordt gehigh-fived. Betekent dat ook iets voor de tussenstand? Jelte M. En Livion, die heeft een vlammetje erbij staan. The biggest answer streak. 3 goed, maar gewoon niet zo snel. Maar wel goed. We gaan naar de volgende vraag, dames en heren. Welke staat heeft de meeste congresdistricten? Namelijk 53. Is dat New York, Californië, Texas of Delaware? Ja, uit welke staat komen de meeste leden van het congres? 53 stuks. Ja, het is California. Juichende mensen, ik zie teleurgestelde mensen. Wat betekent dat voor de tussenstand? Nog steeds Jelte en bovenaan, maar Livion komt er achteraan en Siebrand Woltersen. Daar is Marjorie. Waar is Marjorie? Waar zit je? Of zit Marjorie thuis te kijken? Oh, hier zit Marjorie. Hartstikke goed. Fantastisch. Nou, Marjorie, ga zo door. Let goed op, we gaan naar de volgende vraag. 5 en 8. Wat is het symbool van de Republikeinse Partij, dames en heren? Een ezel, een paard, een eenhoorn of een olifant? Juist. Oké, wie had eenhoorn? Wie had eenhoorn getypt? Daar durft u natuurlijk nu niet voor uit te komen. Zou wel mooi zijn. Volgende vraag. De tussenstand. Ja, kijk, Livion is Jelte M voorbij. Kijk, niks traag, hupsieke. Siebrand, Stijn en Steven R. Marjorie is weer gezakt, helaas. Let op, dames en heren. We gaan naar de volgende vraag. Waar staat de S in de naam van voormalig president Harry S. Truman voor? Simon, Scott, Samuel of nergens? Was het Harry Simon, Harry Scott, Harry Samuel of niks? Ja, iedereen heeft geantwoord. Het juiste antwoord staat nergens voor. Zijn ouders konden het niet eens worden over de naam. Dus werd het gewoon S. We gaan naar de volgende vraag. Jelte M nu voor... Oh, Livion weer gezakt. Siebrand, Stijn, Jelmer... Volgende vraag, dames en heren. Wat betekent senaat letterlijk? Mensen die op het gymnasium hebben gezeten moeten dat weten. Hop. Bijeenkomst. Bijeenkomst van ouderlingen, volksvertegenwoordiging of wetgevers. Op uw telefoon kunt u ook de antwoorden zien. Het juiste antwoord is bijeenkomst van ouderlingen. Volgende. Wat betekent dat voor de tussenstand? Siebrand, nog steeds Siebrand, waar zit je? Kijk, daar. Oh, inmiddels van de studenten naar de arbeiders gegaan. Kijk eens aan. Goed, Jelte, Livion, Stijn, Jelmer, zet hem op en de rest ook. De volgende vraag. De laatste vraag. Hoeveel vrouwelijke leden telde de Senaat voor gisteren van de 100? 10, 23, 38 of 50? Nou, we hebben een einduitslag. Wilt u allemaal even op de tafel troppelen? Wie heeft er gewonnen? Laat het maar zien. Het is Siebrand. Siebrand, kom naar voren. Kom naar voren. Kom deze kant op. Dames en heren, nog een applaus voor Siebrand. Hij wist het meest en hij was het snelst. Maar door Wurkes bij Omroep Friesland nog net. Ja, dat had ik goed in de gaten. Ja, daar moet het dan nog maar even doen. Maar goed, best niet vrij tiert. Ja. Siebrand, gefeliciteerd. Doe meest voor €50 een hamburgers naar binnen skrokken. Ja, komt wel op. Ja. Mooi, fantastisch. Applaus voor Siebrand. Juist. Nou, na al deze excitement gaan we nog 1 keer terug naar de poëzie. Wij als Iepen Up Live steunen de poëzie. Omdat het soms een ondergeschoven kindje is in alle media-aandacht. En wij graag dichters ook laten spreken. En we zijn heel blij dat Sissy hier is. Dames en heren, laten we luisteren naar Sissy Joan. Ik vind politici eigenlijk ook een soort performer, dichters, dat betreft. Ik zat in de trein en toen las ik nog eens het event door. Waar gaat het eigenlijk over vanavond? En toen schreef ik iets nieuws.
deal with it. I close my eyes and try to make a living. I close my eyes and all I have I'm giving. I close my eyes and try to reach my goal. I close my eyes, believing we're equal. I close my eyes because when I open them, I'll cry. I'll cry trying to understand what it means. Conquer, divide, not we, but you and I. I'll cry, I'll get angry, mad when I try to understand the madness and conflict I have no interest in. The lies and bullshit which hits me in my face. Fake news, so they say. But the players all play. How did we come to this? It's all fuck you, lies, hate, ignorance, and no regrets. We consume hypocrites and narcissists' madness as if it makes no difference, as if it's a reality show. It's not. It's reality for show. And we all believe we got nothing to do with it. But even here, miles away, we switch between it's none of my business and what the fuck is happening? We're watching it live and oh yes, this is televised. But we can't trust our own eyes. So we'll get tired. We will close our eyes. So we won't get angry, mad. So we won't cry. And they will get away with it. And we will have to deal with it. Applaus, Sissy Joe. Dankjewel. En Sissy, ik heb goed begrepen, je bent hier zaterdag alweer, hè? Ja. Klopt, zaterdag aanstaande heeft hier in het kader van het Noordelijk Filmfestival is in dezezelfde ruimte beelden uit het Fries Filmarchief gemonteerd en uitgezocht door verschillende dichters in het Nederlands, Engels en Fries. Sissy, wat wil je zeggen? En Gronings Filmarchief. Maar ik kom uit Bijen. Ja. En een filmpje wat ik had gevonden in het archief stond dus dat Bijen afstand van Bijenhem. Ja. En het zou iets Fries zijn, maar dat weet ik dan weer niet. Nou, maar dat moet je even hier aan C vragen. Die weet Ja. dat zomaar. En je zat al bij hem, dus je hebt al kennis gemaakt. Sissy, hartelijk bedankt. Dankjewel. Zaterdag hier te zien op een poëzie-evenement. Dames en heren, u in de zaal ook hartelijk bedankt voor uw komst. Maar ik wil ook even ons panel bedanken en applaus voor ze. Jelte, Maarten, Bianca en Sander, hartelijk bedankt. De studenten en jonge politici die zijn gekomen, ook hartelijk bedankt voor jullie bijdrage. En jullie zien aan het eind van jullie opleiding Amerikanistiek, zie je er zo uit. Goed, dit was Epen Up Live voor deze keer. Volgende week, bedankt voor het zijn, iedereen thuis. Orenweken ben we dus weer, maar dan moet je echt komen, want je kan op al die orde computer games spelen. Je moet volgende week echt komen als je van games houdt en gaming. Al die oude kasten, al die oude consoles kan je dan op spelen door geweldige sprekers. Allemaal bedankt. Mijn naam is Jacques de Boer. Dank u voor uw komst. Nog een fijne avond. Neem nog een drankje. Tot ziens.